Sadrak, Mesach e Abednego não nos que ora nos hasi oração ni e candela de mais caliente não por químanos não aguardo tirar de um forno de candela caliente. Siete bia mais caliente que o normal. Pero ni cabelo de não cabeça não aguardo queimar. Não paia não tabata quebrar. E não tabata tem bolo de candela. Daniel 3:27. Jesus avisa, se você pede algo de meu nome, lo me hace. Juan 4:4. Dios que mira una fuerte, valente, que quiere que Dios humano ta guardo libra, Dios humano ta guardo libera por medio de oração. Ta paras que vi, exclama na mim, e lo me contestava, e bisa, cosnan grande e poderoso, como não conhece, lo me hace. Jeremias 33:3. Esse estava no nosso devocional diariamente. Tinha ainda te acorda aqui que o devocional avisa diariamente. Diz aqui rato. Bom. Ok, quem está agora aqui que é devocional a 13? Wie kan me vertellen? Wat ik vanmorgen heb gelezen, wat heb je gehoord? Desnoods één ding wat bij jou achter is gebleven. Wie weet het? Nela? Ja, dat moet je. We moeten er zeker van zijn wanneer we iets vragen, vooral vragen in de naam van Christus, dat wij het zullen ontvangen. Oké, dat is bij jou achtergebleven. Zijn er nog meer mensen die nog iets willen zeggen? Helemaal niks? Oké. Biola? Zeg het maar in het Nederlands, Biola. Oké, Biola, zoals jullie het hebben gehoord, Biola zegt, er is niks onmogelijks voor God. Dus oké, we kunnen bij hem komen met onze zorgen. Dankjewel, Biola. Susan? Dank u, Roman Glenna, para a parte de devocional. Nossa seguir canta. Daga nós vamos seguir canta, tanto que nós tawara e praise team. O mestre canta llega. Me te pedir Romana que nós por alanda para, então lá nós vamos cantar junto. Cantica 380. Si van de projecteren ba screener van ons. Nos por alanda para.
Cantica 380. 80. Recordar es Recordar Sabbath. es Sabbath. 380. Tá botar arriba papel 380, pero portar é um outro número também. 388, não? Quer saco sim. Sim. Ok. Recordar é sábado, para Deus bendicionar, brilhante de tu dia, miúde por cima. Descanso, gozo divino, de lleno está, su santo luz abría, frontera y la mar. Bombini, bini, o sábado bendiciona. Bombini, bini, o sábado Señor. Guarde sábado santo y alaba Señor. Guavisa su discípulo, cana manera mi. Si tú sigues que tú nos Salvador amor, de luna nos di bebe, allá de fuente dushi. Bini, o sábado bendiciona. Bini, o sábado Señor. Dia tur sagrado, su hora nang precioso, nos lo pasa cantando, cantica de Jesús, oh Salvador divino, que bongo tapanos, oh promesa precioso, la llena nos culus. Bini, o sábado bendiciona. Bini, o sábado Señor. Amém. Bombini, bini, o sábado de Senhor. Nós seguimos canta, prestem por passar adiante. Nós vai com cantiga 381, Sábado Santo de Senhor. Nós prestem por passar adiante. Sim. Sábado Santo do Senhor. Sábado Santo de Steve, digo, Senhor. Steve, vamos projetar 388. É artista na minha era. Yes. 381. Dankjewel. Cantiga 381, Romana. 381. Três ochenta e um. 381. Miti Misterio Oração? Sábado Santo do Senhor. Vai poner cá, vai? Bom. Miti Misterio. Sim.
Sábado Santo do Senhor. Sábado Santo. Sí, Señor. Bom dia, irmão. Feliz sábado. Bendição. Sábado Santo do Senhor. Pai, mes bendicionar. Dios divino a crear y también santificar. Sí, es sábado del Señor. Pai, mes bendicionar. Él lo tapa ocean, dor de tu eternidad. No busca placer de amor, vanidad y estupidez. Estupidez. Dios te encosta más, Señor, para nós. Sí, para librarnos de tu dolor. Y nuestra pista, sí, es sábado, Señor. Sí, es sábado, Señor. Pai, mes bendicionar. Él lo tapa ocean, dor de tu eternidad. Ora sábado começar, na hora solo va. Das cristiano plenitud, la alabanza al Señor. Sí, es sábado, Señor. Pai, mes bendicionar. Él lo tapa ocean, dor de tu eternidad. Amén. Dime, hermano Campos. Ribe sábado hoje aqui, nós estamos reunidos juntos e nós podemos dar honor e glória a nosso Deus.
Vos merecedor e glória. Todos não sabem cantar ele conosco. Alça nos bons pessoas e merecer. Amém. Vos merece glória e honra. Nos manos na voz, Senhor, nos dá adorar vos. Vos merece glória e honra. Nos manos na voz, Senhor, nos dá adorar vos. Grande bota ha sido de milagre, no de nenhuma maneira boa, Senhor. Grande bota ha sido de milagre, no de nenhuma maneira boa. Nenhuma maneira boa, Senhor. Vou merecer, Gabi? Não merece glória e honra. Unos manang halsana bo, unos manang adoramos vos, Senhor. Santo aqui. E dia que Deus apone para nos predicar na dia. Não merece glória e merece honra e glória. E honra. Sila que nos alçamos vos não. Abre nos coração na dia. Senhor, nos adoramos. Grande bota vencedor de milagre, não de nenhuma maneira boa, nenhuma maneira boa, Senhor. Grande bota vencedor de milagre, não de nenhuma maneira boa, nenhuma maneira boa, Senhor. Nenhuma maneira boa, nenhuma maneira boa, Senhor. Nenhuma maneira boa, Senhor. Amém e amém. Nós Deus está grande que nós sabemos ainda. Nós está seguindo com nossa escola 13. Nós está seguindo com nossa escola 13 para nosso irmão Glenda. We kunnen allemaal zitten. Glenda, nós estava tendo tremendo semana de oração. Glenda, nós estava tendo tremendo semana de oração. We hadden een geweldige Seguro que gebedsweek. Pero, Maar mas sim, a marcha roupa e mês den e nos tata. Ainda heb- saco bota tinko saca tanto coisa assim na feijê. die zuster heeft, zegt, die heeft veel geleerd. Hopi mesmo. Pero ja, maar we het laatste dia. Vandaag is de laatste dag van de weesgebed van onze vader. Não te modiasi. Er is niks aan te doen. Pero, Maar não tá verdade. het is Você niet tá, waar. aue te último. Aue te último. Vandaag is Então, het é laatste. último, você aqui seu título tá? Weet je wat is de titel van de laatste? Ok. Zeg ons. Dibo e reino tá. Van u E é poder
y gloria. E den bo e Senhor ta e grandeza. Banwa que den Crônico ng 29, laga nos turco en nos Bijbel. 1 Kronieken 29. Laga nos que nos Crônica, Crônica ng 29. 1 Kronieken 29, Jesus 11 e 12. en 12. 1 Kronieken 29, 11 en 12. E Crônica ng 29, Jesus tabisa, dibo o Senhor ta e grandeza, e poder, e glória, e victoria, e majestad, de verdade. Tur lo que ta den cielo e riba terra, e domínio ta dibo o Senhor. E abota alça bomes como cabeça riba turcos. Jesus tabisa, tanto riqueza como honor tabin for dibo. E bo ta reina riba turcos. E dembo man tem poder e força. E ta dembo man pa engrandecer e pa fortalecer cada um. Esse nós saque foi Crônica ng 29, Jesus. Dat hebben we gelezen in 1 Kronieken 29, 11. Por evidência textual que nós temos na alcance, ta mostra que a doxologia, qual é nos tata acaba, não ta pertenece na oração original de Jesus. Wauw, dat was een lange. Alles wat we hebben net gelezen hoort naar de originele gebed. Ok. Pero a wordo agregar, Er is wat bij toegevoegd, mas depois como expressão meer als een expressie. de espírito de adoração De geest van aanbidding, que a igreja trempam dat de a vroege kerk, receber dat e de, preservar em oração de nos tata. dat de vroege kerk heeft gekregen om persistent te zijn in het gebed van onze Vader. Tanto do Testamento Velho, Zoals in het Oude Testament, particularmente o Salmo ng Dinge Testamento, vooral Novo. in de Psalmen e no Novo Testamento. en ook het Nieuwe Testament. Maiormente den e carta ng di Pablo, Vooral in de brieven van Paulus nos tahanha e forma ng di oração we krijgen de vormen van gebed, litúrgico, liturgie, que ta reconocer e celebrar a glória de Deus. dat herkent en eert de glorie van God. Depois de a expressar nos petição para pão e perdão, Toen wij ons hebben laten zien, of nadat we hebben gevraagd voor het brood ja. en de vergiffenis, Amen, okay? zuster. Depois de a roga para ajudança divino, Daarna dat wij hebben gevraagd voor de hulp van de hemel okay? Den lucha ng in de strijd, liberação vrijheid voor de poder de maldade. van de satanische krachten. Dus ora que nós pedi e pão e perdão, Wanneer wij dat brood en de vergiffenis vragen, nós vai cielo toch? dan gaan we naar de hemel, toch? Então esse aduna nos a liberação e poder para livrar for de maldade. En dat geeft ons de vrijheid om bevrijd te worden van alle satanische kettingen. Nós mestebira nos cara viaja mais Wij moeten onze gezichten nog een keer draaien na esum naar degene, na quem de nos ta apela. degene bij wie wij komen. Na final de frase, Naar het eind van dat paragraaf, como acto de adoração, als een actie
van eer. Nós está afirmando nosso reconhecimento Wij vestigen onze herkenning de deidade van de drie-eenheid e o ministério de sua soberania. en de grootheid van het ministerie. Meu irmão, escuta bom. Luister, mijn geliefde broeders en zusters. Tem dois peligros mientras nós está haciendo oração. Er zijn twee gevaren tijdens onze gebeden. Um, De eerste tá falha na pensar kan dat je gaat denken riba lo que nós está bisa, dus bota pensar riba lo qual comita vai bisa, dus je denkt erover wat je gaat zeggen. anto maneira robot, Het is net als een automatisme, als een robot. bota repetir formunang ritinario. Dus je blijft dingen herhalen, dezelfde dingen herhalen. Ta cos nang conosa llega de sinha. Queda repetir coisa, queda repetir. Voor degenen die ooit dat hebben gedaan, blijven herhalen. Muito mais general e visto, Meer in sorry, het é de algemeen. dos, sorry, Ja. é de dos, En de tweede, tá muito mais general e visto. het is meer in het algemeen en er wordt gezien. Tá para nós pensar riba é ser que nós tá vai dirigir nos oração, que nós tá vai papia com ele. Dan moeten we kijken naar het geloof, hoe wij het gebed gaan doen, hoe wij gaan spreken. É minha oração portar, Het beste gebed kan zijn se tá consciente de je. als je weet Wat je gaat vragen dus. dat je weet wat je gaat vragen. Ok. Uno den qua creyente nan ta abre nan coração delante de etata celestial. Dat is ene die zijn hart of haar hart open voor de Heer. E bota busca alívio. En als jij verlichting zoekt, É oração que tá agrada a Deus, het gebed dat God eer is, tá é que tá toma na conta é verdadeiro presença de Deus. is degene die neemt dat de presentie van God of de aanwezigheid van God er is op dat moment. Uno den qual nós está estabelecer diálogo com ele. Het is ene waar wij een dialoog maken met de Heer. De bota Van jou is é oração de nós tataleza, de gebed van onze Vader die wij lezen. de botar Van jou is, assim na rei David a reza. zo heeft koning David gebeden. Nossa existência real Onze manier van leven tá pertencer behoort e tá contener den en houdt in de botar van jou is. lo que nós tá of lo que nós por vira. Wat wij zijn en wat wij kunnen worden. Tá danke na e cumprimento divino de nos petição. Het is zij dank naar wat van de, hoe zeg je dat? Wat van de hemel komt. E rogo não, e ruego não. Ook wat wij smeken. Turcos den mundo de aue, Alles wat er op deze wereld is, manhã morgen e outro manhã, en overmorgen, tá depender hang eraf. riba e reconhecimento admirável Hang eraf van de herkenning e enorme segurança en de zekerheid com manifestância, de manifestatie, poder, kracht, glória, de glorie, vitória hoe zeg je dat, Victoria? overwinning Overwinning, ja, sorry. e honor
En de eer e também domínio, en ook zelfbeheersing, riqueza rijkdom e fortaleza também for de nossa Tata Celestial. en kracht komt ook van de Heer. We me te invitado Vandaag nodigen we jullie uit para reconhecer a soberania de Deus om de soevereiniteit van de Heer te herkennen den bobida. in ieder zijn leven of haar leven. Recordando esse, Eraan denken, lo ayudavo deal dat zal ons helpen com preocupação de dia. met de dagelijkse zorgen. Agora bem pida mais den enos tata. Er is er nog een stukje erbij gekomen bij de gebed van Jezus, onze Vader. Amén. Amen. Amém. E amén é testigo fiel e verdadeiro Het amen, het getrouwde getuigenis, é princípio de criação de Deus. de eerste die was in de creatie van God. Laten we ons maar Revelação 3:4. Toen Romango pokoe Revelação 3:4. Laten we Openbaren 6:7 kijken. Als iemand is die het wil lezen, graag. Se tu ene tinele, Revelação 3, vers 4. Oh, sorry. Openbaren Ene ko tine 3:14. Romango tine polanda para ire sepanos. Openbaren 3:14. Amém. Amém tá uma palavra hebreu que promete a paz para o ritual de Israël. Oké, het woord amen is een Hebreeuwse woord die later werd het door de Israëlieten gebruikt. E depois para o sum de igreja cristiana En daarna door de christelijke kerk como uma expressão de estado sincero, als een soort van expressie. fervor, Sorry. fervor, Van, dat ken ik niet in Nederlands, ja. submissão Van nederigheid e certeza de congregação em sua oração e alabança. zodat de gemeenschap kunnen, is een soort expressie voor de gemeenschap als ze het hebben gebeden. Esta contém a ideia de constância e fundatie sólido. Dit heeft een ideeën en een solide fundatie. Que por depender ribaji. Dat je kan erop steunen. Den Testament Bieu, In het Oude Testament, a palavra amém, het woord amen, tá tanto knek com cabeça para proclamação de maldição. amen, amen betekent, zoals de zuster zei, je hoofd schudden. Como também respons para de salmo cantar durante a adoração do templo. Dat gebruik je ook als ze samen werden gezongen in de tempels. Entre sua varionificação, In sommige situaties, tá assim tá seguramente, en dat betekent, ja, het is zo, zeker, cubo palavra word obedeci, seguro tá verdade. dat uw woord wordt aangenomen zeker, in zekerheid, waarheid. Dus het is válido. Dus het is, het telt, dat woord telt. E consequentemente, tamará. En dat in consequentie is die verbonden. E amém estava a word usar tanto de linguagem comum como de linguagem legal e teológico. Oké, de woord amen was gewoon, die werd gebruikelijk gebruikt, maar ook in theologische termen ook. De ceremonia de juramentação, pacto e aliança
Dus in sommige ceremonies en pacten allemaal. y como un medio enfático para identificar En ook werd gebruikt als een middel voor verbondenheid. con otra palabra Met andere woorden, para confirmar una decisión y mostrar que está de acuerdo con él. en met andere woorden is dat het woord amen werd gebruikt. Ik ga akkoord. Zo werd het woord gebruikt. Sea singular of dual, sea singular of dual, Oké, als het werd gebruikt e persoonlijk, comunidad religiosa ta identificar que persona nan que ta recita e oración, dus in het algemeen, dat de mensen zeggen dat ze het gebed respecteren of eens zijn. papier ora kunan lokibre den palabra nan di alabanza. Dan wordt dat gesproken in de woorden van eer. Den testament novo, In het Nieuw Testament, amen tabata woru usa den snoa. het woord amen werd in de synagoge gebruikt. E assembleia tabata use durante alabanza of lesamento di lei. Dit werd gebruikt tijdens zingen en ook als het de wetten werden gesproken of gelezen. Jesus e su discípulo nan ahaya e rito, Dus Jezus en de discipelen amen, den adoración nas noa. hebben de amen gekregen in de synagoge. Assim ela passa para adoração cristã, En dit is overgenomen voor de christelijke adoratie. caminha ela queda para sempre como palavra litúrgico. En dit woord is voor altijd gebleven als een liturgie, als een woord die je gebruikt in de liturgie. Den el Testamento Novo, In het Nieuw Testament esta sigue después zegt het verder, de doxologia e Pablo su oración. wordt in de doxologie en in Paulus zijn gebeden. E esta será a oração de nos tata, En dan sluit het gebed van onze Vader. esta oro usa como palavra final den maioria de epistola. En dan worden gebruikt, die woord amen wordt gebruikt als einde van de epistolen of de brieven van wat Paulus heeft geschreven. E de revelação, En in de openbaring esta aparece como término litúrgico confirmando alabanza e promessa nan den cielo. wordt gebruikt als een terminologie, liturgie, en dat het de zekerheid geeft van de beloften. E também ribatera. En ook op deze aarde. Jesus de evangelho nan ause Jezus heeft hem gebruiken in de evangelie para anteceder sua afirmação mais solene. zodat hij kon overbrengen wat hij vertelde. De verdade me avisa. Hij zei, ik zeg jullie, De verdade me avisa. ik zeg jullie, E Deus de amen de profeta Isaías, de amen van de profeet Jesaja, laga nos banwake, den Isaías 6:5-16. laten we in Jesaja 6:5 kijken. 65, sorry. Es gutine pole sepanos. Jesaja 65, 16. 16. Laten we in Jesaja 6:5 kijken. 65, sorry. Es gutine pole sepanos. Jesaja 65, 16. Nee. Omdat degene die in het Nederlands heeft, kan het zelf in zijn eigen taal lezen. Ja. Amen. Nee.
Amen. Degene die in het Nederlands heeft, kan het zelf in zijn eigen taal lezen. Amen. E também é amen. En ook de amen E é fiel. E é verdadeiro testigo de revelação. van de getrouwde en ware getuigen Da é mesmo encarnação de verdade dirigir. is dezelfde, degene, hier bedoelt ze Jezus toen hij hier op aarde kwam. Com mensagem especial para nós, igreja. Met een speciale boodschap voor ons hier, onze kerk, E Laodicea. de Laodicea. Eta invita nós We worden uitgenodigd para nós aceitar om het aan te nemen e identificar en dat we kunnen dat identificeren. cultura sinceridade com é oração modelo Dat met zekerheid dat deze modelgebed pronunciando amen final assertivo. Met een assertieve amen uitspreken aan het eind van het gebed. E confirmativo En dat het helemaal verzekerd wordt. e obrigatório ligar com associar En dat het associeert. e envolver-nos com seu cumprimento providencial. Dat het zal uitkomen als we dit uitspreken. Awe, Vandaag, ora bota hasi oração e termina a oração com amen. wanneer jij begint met een gebed en eindigt een gebed met een amen. Bo porta seguro Je kan van zeker zijn que tem Deus do cielo dat er een God is in de hemel. que está atento na bo suplicana Dat attent is naar jouw smeken para guiar bo vida de melhor maneira. om je leven te leiden op de beste manier. Amen. Amen. Mirumana, maneira nossa mira. E amen eigenlijk. E tabuta chiquita sina dembo Bijbel. Zoals we zien, broer en zuster, het amen zit zo klein in onze Bijbels. Pero e no talo que cu Cristo a ora la tra e las ducia nos e nos tata no talo que cu Cristo apone. Het is niet wat Jezus heeft gezet in onze Vader, gebed. E amen significa assim seja. Amen betekent het zij zo. Pero Cristo ta usa de verdade mita bisabo. Anto hopi beta use 2 te 3 via. Maar Jezus gebruikt waar. Zo waar, zo waar. Zo waar, zo waar. En Jezus gebruikt het 2 keer. Ok, pues para nossa e igreja primitivo, Dus- da nanga binicune, e amen, Dus de primitieve kerk kwam met het woord amen. e nós também tomei over. En wij hebben het overgenomen. Dus e amen, ta word usa Dus het amen wordt gebruikt para segurar que ta sina eta. om te laten weten, het is zo. Que bom Deus bendicionar cada de nós. Mogen E God- nós está seguindo conosco les de sábado school. Mogen E se God ons- também tá vai riba e palavra, nós tata kutana shelo. Mogen God ons Eta word allemaal 3, sorry. zegenen. En we gaan verder met de les, die gaat ook over onze Vader. Anteta word 3 para nós broeder Edson Visser. Broer Edson Visser zal het brengen. Dank me, irmã Glenda, para a apresentação de Sabbath School. De maneira que a Glenda explica acaba, ao nosso bem a nosso irmão Edson Visser, que tem parte de Sabbath School. Dank u wel, zuster Glenda. Zoals zij heeft aangekondigd, broeder Visser zal het sabbatschoolles voorbrengen. Rumanang, bom Deus bendicionar Rumanang. Dat mogen God jullie allemaal zegenen. Nós está continuando em nossa oração de nossa tata. We gaan verder met onze gebed van onze Vader. Edificação Het betekenis, está mais profundo que nós está pensa. het is meer dieper dan wij denken. É fácil para muita compreender,
Het is makkelijk voor een kind om dat te begrijpen. Pero maar toch, het bij als een diep kutjora niet nos no te comprenderen. Maar soms gaat het zo dieper dat wij zelf niet kunnen begrijpen. E oração modelo segundo Bijbel, Het model gebed volgens de Bijbel. conhecido também como oração do Senhor. Het meest gekend als het gebed van onze Heer. Nós temos dois caminhos in Bijbel. Kunnen we vinden in 2 plekken in de Bijbel. Tem Mateus 6, 9-3. Matthäus 6, 9 tot en met 13. Tira ángel sele. Kan iemand het lezen? 6. Ma- 6, 9-3. Matthäus 6, 9 tot en met 13. Nós temos ele em Lucas 11, 2-4 também, mas nós não estamos ler. We vinden dit ook in Lucas 11, 2 tot en met 4. Denje Jesus está sim a seu discípulo enfaticamente com a sua oração. Hier leert Jezus eigenlijk hun discipelen hoe moeten ze bidden. Mas Jesus assim é oração aqui 2 vezes. Dus iedereen heeft dit gebed geleerd 2 keer. Promê na multitude, riba zero, riba cerimônia de zero. Eerst bij een grote groep op de berg. Então, algum luna depois na sua discípula so. En een paar maanden later alleen aan zijn discipelen. Me corta para nós ganhar tempo. We moeten even afkorten om tijd te winnen. Me trabalha uma pergunta mesora. We gaan de vraag gelijk stellen. Pero nós chega de ponto nos mes tá Kiko a motivar Jesus seu discípulo para e pergunta aqui. Hebben jullie zelf ooit gevraagd, wat heeft de discipelen hun motivatie gegeven om deze vraag te stellen? Senhor, sim a nós compareça. Heren, leer ons hoe moeten we leren bidden. Quem que sim? Roman Bula tu Mike mas? Roman Bula? Zuster Bula willen antwoord geven? Tu Mike mas pa. Ja, oké. Ela bota festa para vai vir back. A falta de jovem. Sim, pastor, é discípulo não estava também Jesus está fazendo oração tur ora, todo dia sei na decidi puntrele com na amsin e postinha na panan também só compara a oração maneira Jesus. Amen. Quem mais? Nanta bata. Quem mais? De com que a motivar nang papisa Jesus sim a nos compareça. Of going in the garden, praying. So that was a great example for the disciples and for us too today. Amen. Jesus estava exemplo para nós, estava Biden como diz a garden, den kunuku nang estava reza, estava exemplo para nós Roman tabisa. Que mais? Tem mais reacção de parte aqui? Is nog meer vragen of antwoorden op dit vraag? Lagame é uma pergunta personal. Laten we een persoonlijke vraag aanstellen. Romana também te sentir Romana motivar para fazer oração de no para fazer oração? Worden we ook gemotiveerd om ook te gaan bidden? Esse tem amen rotundo.
Ik hoor een amen. Mi mestera tenuro me amen rotundo. Ik moest echt een harde amen horen. Echt een zekere amen. So te sakita e fuente di nos vida rumana. Omdat dit is onze leven eigenlijk. Jesus o discípulo lang akeda masha impressionapa e oracionan ku Jesus ku Jesus asi. De discipelen waren heel erg verrast over de gebeden dat Jezus maakte of deed. Ora Jesus tabata papia kusutata tabata tinada pastrobele. Wanneer Jezus was in gesprek met zijn vader, er was niks die hem stoorde. Comunión direct kusutata. Er was een directe communicatie met zijn vader. Mita sige para nos ganhar tempo. Nos tata kuta denchelo. Que sabe que nos tata aqui ora nos tem de palavra. Que significa? Wat betekent onze vader die in de hemel zijt? Que me epida le sai. Alleen die stukje. Nos tata kuta denchelo. Onze vader die in de hemel zijt. Quem que bisami algo? Wie wil wat zeggen? Dat Deus está nos tata. Dat betekent dat God onze vader is. Het is único que tem que adorar. Dat het is de enige vader die moet aanbidden worden, die in de hemel zijt. Wie nog meer? Hij is onze schepper. Que me el título de con nos tata. Que me ora nos tem de nos tata. Ora vou chegar a casa. Lá em business aqui. Botem de palavra tata. Que impressão está cria de momento? Waarom? Als we alleen lezen vader, wat kom je in je gedachten als we lezen alleen vader? Es un que protegeme, es un que guiame, es un que bendicioname. Degene die beschermen is degene die mij leidt, degene die mij begeleiden, beschermen. E também conosco um tato que é criador. En ook een schepper. Is een vader die een schepper is. Sim, essa que está botada no mundo é até ser Deus, aceita botada é até ser no mundo. Você botar reconhecer que não está, botar não está, a minha tata. Nou, als ik heb goed begrepen van de broeder, is hij degene. Ja, hij zegt dat hij is onze vader. Hij is de enige die kan zeggen dat hij is onze vader. Edson. Também me tá querendo bisa com ora botando nos tata, a mim tá senti autoridade. Dus de zuster zegt, wanneer zij leest onze vader, dan voelt zij autoriteit. Dus van de vader, van de hemel. Amen. Liefde. Liefde, amor, liefde. He's only your father if you are born again. If you are not born again, God, you know of God, but God is not your father. Because our Father, when you pray the Lord's Prayer, our Father which art in heaven, that prayer is for those who are born again, because it says, thy kingdom come, thy will be done. The kingdom came in you when you were born again. Amen. And because you were born again, now Jesus is your Savior and God is your Father. Amen. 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 Zal ik het direct vertalen? Ja, graag. Dus je kunt alleen maar zeggen, onze Vader die in de hemel zijt, als je wederom geboren bent. Want de tekst gaat verder, uw koninkrijk komen. Dus dat koninkrijk is deel van je geworden op het moment dat je wedergeboren bent. En dan staat er ook, uw wil geschieden. Dus dat betekent dat je ook naar hem luistert. En dan is hij ook jouw vader. Hij is degene dan die je verlost heeft. Amen. Amen. Ok. Het título tata indica maneira romana bisa autoridade, poder. De titel van de vader, zoals sommige broeders en zusters hebben gezegd, autoriteit, kracht. É primeira persona de divinidade, de criação. Sorry, irmão, É primeira persona. De eerste persoon in de drie-eenheid. Aceitar o nome aqui. Deze naam accepteren, aannemen.
Para preparar el pueblo de Dios para el reino venidero. Bereid het volk van God voor de komende rijkdom. Of de komende, wat er zal binnenkort gebeuren. Para venidero. Ereção de pastora ore etabisa não está em parte de Juan 1:2. Wat de pastoor heeft daarnet gezegd kunnen we vinden in 1 Johannes 1:2. Maar Roman polesele? Kan iemand lezen 1 Johannes 1:2? Juan 1:2. Oh sorry, 1 Johannes 1:12. Prometo nos vai pe momento, dagame essa pergunta, prometo nos vai pe. Oké, voordat wij gaan dat lezen, broeder wil een vraag stellen. Tu rende ku diriginang mes na Dios como nos tata, como nan tata den cielo ta yudi Dios. Dus iedereen. No, ik vraag. Ja, daarom. Aha, oké. Dus iedereen, dit is een vraag, die zich tot de Vader komt en tot de Vader richt, zijn allemaal kinderen van God? Nee. No. No. Nee. Amen. Yun di Dios. Nang ku accepte, manera erumabi sa woy. Dus zoals die broeder heeft gezegd, degene die hem aannemen. Juan 1:2. Sí, Roman polesele agora. Juan 1:2. Juan, was 1 Johannes of Johannes? Juan 1:2. Mijn excuses, Johannes 1:12. Na Amen. Sí, outra versão também está derecho. Me tinha direito para me virar de Deus. Que Dus met andere woorden, ik heb de recht om kind van God te worden. Que nós não nasce como de Deus. Dus wij zijn niet geboren als kinderen van God. Nós está sigue. Bom nombre seja santificado. Com gente por santificar o nome de Deus. Laat uw naam geheiligd worden. Wie kan de naam van God heiligen? Compare pecador maneira nós por santificar o nome de Deus. Hoe kunnen wij als zondaars de naam van God heiligen? Romana não se santificar o nome de Deus? Broer en zuster, jullie heiligen de naam van God toch? Just let everybody remember that sanctification is dealing with holiness, and no man can live a holy life unless he is truly converted. Now, the issue here that's very important is that either God is your father by you being born again, or the devil becomes your father. Because Jesus told the scribes and Pharisees of his day in John 8:44, ye are of your father the devil, and the lust of your fathers ye will do. Now these were people who went to church every week. These were leaders in the church of Israel, children of Israel. And when they confronted Jesus, Jesus told them, ye are of your father the devil, and the lust of your fathers ye will do. So it's possible to profess Christ and profess to be following the Lord and actually have the character and attributes of the devil himself. The reason why that's important is because it says it has the Father's name. Name deals with character. Name is connected with glory. And you cannot have the glory of God or the character unless you're truly born again. And through the Holy Ghost, you receive sanctification of the Spirit. Do sanctification of the Spirit and belief in the truth. That sanctification is dealing with holiness. All right, let me try. Dus het gaat erom, als je geheiligd, we zeggen geheiligd worden uw naam, maar geheiligd worden heeft te maken met heiliging. En je kunt geen heilig leven leiden, tenzij je wederom geboren bent. Want anders dan heb je die kracht helemaal niet. En wat hij dus zegt is van, Jezus die zei tegen mensen, en dat waren mensen die gingen iedere week naar de kerk. Hij zegt, jullie zijn van de duivel, want de lusten van je vader wil je volgen, wil je doen. Dus met andere woorden, je karakter brengt tot uiting welke vader je volgt. Is het de Vader in de hemel of is het de Vader
de duivel. Hè? Dat is wat het is. En zo'n leven kun je alleen leiden als je echt bekeerd bent en als de Heilige Geest in je woont. Amen. Amen. Mi bisa santificar o nome de Senhor, tanificar com gente. Translate, parla. Het naam heilige betekent dat een persoon, Com a raça e vontade de Deus. dat doet het wil van God, Aceita santificar. die is geheiligd. Deus o nome. Pessoal, nossa mira tem parte Moisés, caminho Moisés a peca. Omdat we zien het deel wat Mozes heeft gezonden. Ora que Moisés a dale pedra 2 que palo. Toen Mozes de rots 2 keer met de stok heeft geslagen. Então Deus disse, passobra, bono a santificar mijn nome diante do pueblo. God heeft tegen hem gezegd, omdat jij mijn naam heeft niet geheiligd tegenover het volk. Bono ta drenta. Jij gaat niet naar binnen, binnen Canaan. Amen. Dank je, minha irmã. Ja. Para santificar em nome de Deus, significa reconhecer e honrar sua santidade. Omdat de naam van de Heer te heiligen is om herkenning zijn wil. Haciendo Om hem, ja? De eerste de nos vida. in ons leven. Respectele por meio de nos acciones de nos vida. Door hem te respecteren in onze acties en onze dagelijks leven. Vivendo segundo su mandamento. Leven volgens zijn wetten. Essa aqui nota diz petição para santidade. Dit is geen petitie voor heiligheid. Então simpel petição para Het santidade. is geen simpele petitie voor een heilige leven. Tapesei, Exodo 27 tabisa, no usa Senhor seu nome em vano. Omdat in Exodus 27 zeggen, gebruik de naam van God niet zomaar. Tinha mais, pero nós temos que seguir. Er zijn veel meer teksten, maar we moeten verder gaan. Laga reino bini. Laat even wachten. Laga Laat uw reino. koninkrijk komen. Aha. Tende bom, minha irmã. Hoe? Tende bom. Oh, luister goed, mijn broer en zusters. De com Jesus assim a seu discípulo lampareza pedi para seu reino bini. Waarom heeft Jezus zijn discipelen geleerd? Deze stuk die zegt, laat uw koninkrijk komen. Waarom heeft hij dat aan hun geleerd? E em Lucas 17, En in Lucas 17, 21, etabisa el reino de Dios no está bini cu señal cu por guardo mirar. even wachten. E no está bini cu señal cu por guardo mirar. Kijk, hier is het. Nou, Dus je dat hebt komt niet niet met geprobeerd. signalen dat je kan zien. Tampoco gente no está bisa. Tampoco gente no está bisa. Maar mensen zeggen ook niet Ma até aqui of até allá. dat mensen zeggen, hé, daar is die of daar is die. Passou ata el reino de Dios também meio de bolso. Omdat de koninkrijk is te midden van jullie. Então é hora me ta puntra ta di com Jesus ta bisa pa laga el reino bini. Então aqui ta bisa el reino ta meio de los. En daarom vraag je, waarom heeft Jezus gezegd, laat de koninkrijk komen, terwijl de koninkrijk is te midden? No tu rende pareu. Onde está mi irmão? Niet allemaal tegelijkertijd. Então mané contradecir outro. Ja. Hebben jullie wel begrijpen? Meu humilde pensamento está que o reino de Deus está Cristo Jesus. Omdat de zuster zegt dat het koninkrijk is Jezus zelf. Então, door que na nota sigue, of ainda nos nota sigue Cristo Jesus. En misschien doordat wij niet Jezus volgen. É parte de laga o reino de Deus bem, porque Cristo te coisa que nós temos que seguir. Então, se não está meio de nós não temos coisa para seguir. Oké, omdat zoals de zuster zegt,
dat Jezus is de koninkrijk. Dus als wij Jezus niet volgen, dan hebben we niks te volgen. Dus er is geen koninkrijk ook voor Sim, ons. então nós está alabando em vano e ora e pessoal. Dan zijn we hem aan eren voor niks. Voor Então niets. também me dos puntos tá que ora que nós não wak Jesus, então nós vai pôr nos próprio regla não. Tava tá emotivo também, porque que Jesus vem no seu próprio para mostrar não com e cosme está realmente. En omdat ook, dat als wij Jezus niet volgen en onze eigen regels gaan zetten, dat was een van de redenen waarom Jezus zijn eigen regels kwam zetten. Me tá agregar pergunta mais, Riba J. Se mantiga mais caliente. Oké, we gaan nog een andere vraag stellen op deze. Riba J. Op deze, ja, op ditzelfde vraag. Den qua reino nós está viva agora. In welke koninkrijk leven we nu, op dit moment? Den reino de gracia of den su reino de gloria. Leven we in de gratie koninkrijk of in een glorrijke koninkrijk? Il reino di grazia. El reino de gracia Es of de el reino gracia. de gloria. Di De grazia. gracia. In de- Gracia. Iedereen zegt in de koninkrijk van genade, sorry, genade. Leven we in dat? Oké. Que me en Romana nós está vivendo den el reino de gracia. Dus mijn geliefde broer en zuster, we leven in een genadig koninkrijk. Ora Cristo Jesus vini, Wanneer Jezus terugkomt, está vindo en tour poder y su gloria. dan zal hij in alle kracht en glorie terugkomen. Que nós não podemos explicar ou compreender o que tem preparado para nós. Dus wij kunnen niet eens begrijpen of uitleggen wat voor ons is daar voorbereid. Tinha uma mais romana, pero nós temos o seguinte, diz para mim, tocha vida de cada um. Er is heel veel, maar we moeten ver gaan. Tava dat um mais que queira bisa algo de reino aqui? Wou iemand nog wat zeggen over het koninkrijk? Huh? Wel zie. El reino de gracia, irmã, bisa pronto lo será. Die zuster zegt dat de genade koninkrijk tijd zal snel binnenkort sluiten. Me te sigue. Com boa vontade suceder na terra, Ja? mes cosco na cielo. Laat uw wil gedaan worden op aarde zoals in de hemel. Aha. Tende bom. Tende essa aqui também bom, minha irmã. Luister heel goed, mijn geliefde broer en zusters. Mas eu hoop de nós te compreender assim aqui também. Omdat wij begrijpen dit ook zo. Hoop de nós. Maar veel van ons begrijpt dit ook zo. Frequentemente nós te duna petição, nós te duna petição aqui. Vaak geven we deze petitie compreendimento mais passivo. met een begrip heel passief. Como se fuera a vontade de Deus está limitar na coisa que nós está sofrendo. Net alsof het wil van God is gelimiteerd door dingen die wij lijden op deze aarde. Maleza, Bijvoorbeeld door ziektes, tristeza, pijn, prueba, verzoekingen. Acidente passei voor. Een ongeluk is daar buiten gebeurd. Kiko nós está bisa opive. Wat zeggen we dan vaak? Nós não está bisa a vontade de Deus. Zeggen we niet, is het wil van God als deze dingen gebeuren? Essa aqui tem vontade de Deus, verdade? Is dit echt het wil van God? Ela morreu. Acidente. Ela tá Deus vontade. Oh, die persoon is overleden. Ze heeft een auto-ongeluk gehad. Is Gods wil. Essa aqui tá Deus vontade, irmã. Is dit echt Gods wil? Irmã, que quieto. Deus di ela bini paduna. God heeft gezegd, hij kwam om Ela wat te bini paduna geven. vida e duna vida den abundância. Jezus Pero kwam. o inimigo abim pa horta, mata e destrui. Dus Jezus Dus is nota é gekomen. vontade de Deus. Jezus is gekomen om leven te geven en rijkelijk leven te geven. Maar de vijand is gekomen om te doden en alles kapot te maken hier.
ora nos reza, bo voluntad seja sucedere batera. Wanneer we lezen, laat uw wil gedaan worden op aarde. Mescosco den cielo. Net als, zoals in het hemel. Nós ta reza para o reino de maldade den mundo aqui por caba. Dan bidden we dat deze koninkrijk van de slechtheid, van de duivel, wordt beëindigd. Para picar o destruir para sempre. Dat de zonde definitief uitgeroeid wordt. E para o reinado de justiça por reina. Zodat de rechtvaardige koninkrijk kan altijd voor altijd regeren. Pero nós tá bibande, nós por começar a beber fekibau. Maar kunnen we dat nu al dat leven? Maar we staan de banda bisa assim, nós por começar a beber fekibau. Kunnen we dat rechtvaardige koninkrijk al hier meemaken? Nos porno, nos tinko. Vem ora nos aceitar Cristo de nos vida. Vanaf het moment dat we Jezus aannemen in ons leven. O reino de graça me começar dentro nos coração. Dus het rechtvaardige koninkrijk begint al in mijn hart. Mas que Kiko passa rondom de nós. Maakt niet uit wat er rondom ons gebeurt. Nos coração me in paz. Onze harten moeten vrede hebben. Pastor, dat Cristo Jesus te sunco ta reina de nos coração. Omdat Jezus is degene die regeert in onze harten. Maar o salmista bisa. De psalmist zei. Para si bo voluntad, oh Dios, ta delícia para mim. Om uw wil te doen is een soort heerlijkheid voor mij. Boleita den mi coração. Jouw wetten zijn in mijn hart. Oké. Duna nos awe nos pan de cada dia. Geef ons vandaag het brood dat wij nodig hebben. Significação de pedimento de pan aqui cada dia tem. Wat betekent dit, het gevraag van het geef ons vandaag dagelijks brood? Wat betekent dat? Ja, broeder, daar, die broeder, naast zuster Viola, die wil iets zeggen. A palavra de comida que o Senhor está para dizer a sua palavra de vida. Omdat het eten wat hier wordt genoemd, volgens de zuster, is over het woord van God. Amen. Mita seguir avançar para nós sobrou o tempo. E pão de cada dia aqui na nanta Deus mes. Da Cristo mes. Dus het brood die hier wordt genoemd is eigenlijk God zelf, Jezus zelf. Cristo mes sabisa ami te pão de cada dia. Jezus zelf zegt, ik ben het brood van elke dag. Ora nos pedi pe pão de cada dia. Dus wanneer we vragen dagelijks brood. Eta bisa duna nos awe nos pão de cada dia. Hij zegt, geef ons vandaag onze dagelijks brood. Pedi pami e mirumanan. Voor mij en voor iedereen hier. Mita pedi pa e bendição temporal e spiritual. Ik vraag voor tijdelijke zegen, maar ook voor geestelijke zegenen. Pero dado momento Jesus me será bis grupo. Maar op een gegeven moment moet Jezus aan een groep zeggen. Você está buscando pe pão que você come e que da barriga yen. Jullie zoeken mij voor het brood dat jullie hebben gegeten en maak jullie buik vol. Então ora nós não me está buscando Deus pe e pão. Maar dan moeten wij die God niet zoeken voor die brood. Nós me busca su reino pro me. We moeten eigenlijk eerst zijn koninkrijk zoeken. Então ora tur sobre lo ordo en daarna de rest zal vanzelf toegevoegd worden. Perdonar-nos nos debenan. Vergeef ons onze schulden. Takiko of qua debe. Nos welke schuld hebben wij? Amen. Nos Jesus está sim a nos aqui para pedir pe. Waarom heeft wat Jezus ons leert, vergeef onze schulden. Qua debe nos tem. Welke schuld hebben wij? Nós um din debe na Jesus, nós um aqui dem. Hebben we allemaal schulden hier? Kiko Romano 3:23 tabisa. Wat zegt Romeinen 3:23? 3:23. Romano 3:23. Ja, Romeinen 3:23. Nos tur a peca. Dat wij hebben allemaal gezondigd. Of het tabisa tindi nos a peca, het zo?
Of heeft gezegd, alleen een paar heeft gezondigd. Nos tour peca te falta gloria de Dios. En wij allemaal hebben gezondigd en zijn wij uitgestoten van de koninkrijk van God. Tapese salmista bol exclama. En daarom heeft de psalmist weer gezegd. Tiene misericordia de mim, oh Dios. Heb genade, o God. Segundo a grandeza de boa compaixão. Volgens uw grootheid van je compassie. Quita mi transgressão. En haal al die alle zonden van mij. Transgressie. Quita tu mi picana. Overtredingen, dank u wel. Salmo 51. Dat was Psalm 51. Perdão de Deus não é simplesmente acto judicial. Het vergiffenis van God is niet een rechterlijk actie. De qua eta libra-nos de condenação. Waar hij ons gaat besparen van de verdoemenis. En não diz perdão para pecar. Het is niet zomaar vergiffenis voor de zonden. Está também redenção voor de pecar. Het is ook onze redemption, dat weet ik niet. Redemption. Redemption, hoe zeg je redemption in Nederland? Wat? Redding, ja. Een redding voor ons allemaal. Het derrame de amor. Dat is de liefde dat Jezus over ons laat vallen. Dat onze harten transformeren. Esse não está dentro do discurso de maestro. Laga não sigue. Een van die boeken was Sterling G. White. Tem outro material, pero laga não sigue essa que está lá, mas chega na, não, falta pida, sorry. Sim, nog een stukje. E pida que pida mais interessante, mas como população aqui. Dit is echt een stukje heel belangrijk. Mescos conos ta perdonar nos devedor não. Help ons om onze schuldenaars te vergeven. Mescos conos ta perdonar nos devedor não. Zoals wij ook, omdat hij zegt, vergeef ons onze schulden zoals ook wij vergeven wie ons iets schuldig is. Quem aqui dentro quer perdonar? Wie hier wil niet vergeven? Se é vizinha, é amigo, é pareja de tanto tempo sai, conosco que quase nós não quer perdonar. Wil die buurman of die vriend daar, wie wil niet vergeven? Ainda quase o dolor, sim. Mensen die jou pijn hebben gedaan, die buurman heeft me pijn gedaan, of die vriend daar, of die broer. Na momente, Wat komt op dat moment? No, é nos mente, dat degene die bij ons op dit moment in onze gedachten zijn gekomen. Edson, si mi no perdoné, Dios lo no perdona a mí tampoco. Dus mi tinka si pa duro ko perdonta, mi tinka si toch. Oké, die zuster zegt, als ik die persoon niet vergeef, God gaat mij ook niet vergeven. Dus hoe hard het kan zijn, dan moet ik wel kunnen vergeven. Quantos minutos? 5 minutos mais? Nos meester analisar nos coração. We moeten onze harten analyseren. De preparação para bini delante de Deus, de oração. Dat als wij aan het voorbereiden zijn om in de presentie van God te komen. Passar de nos atitude. Gebaseerd op onze handelingen. De espírito que nós está. Van geestelijk die wij zijn. E se nós não perdonar e outro não peticionam. Dus als wij die anderen hun petities niet kunnen vergeven. Die nós tampouco não worden atender. Dus die van ons wordt ook niet geattendeerd. Oké, laga nós. Tenho uma pergunta muito importante. Nós podemos perdonar ilúbida? Die broeder heeft een vraag gesteld. Kunnen we vergeven en vergeten? Nós por perdonar, então ilúbida. Kunnen we vergeven en vergeten? Moeilijk, hè? Tende, a mim diz isso aqui. De com de certo cosnancy, nós está bisa não. Então outra hora de outra coisa, nós está bisa
turcos nos por den Cristo. Utaduna nos fortaleza. Waarom Amen. zeggen we in sommige dingen nee en in andere dingen zeggen we ja, ik kan alles in de kracht van Jezus die me de kracht geeft. Hè? 2 minutos más. No laga nos cae de tentação. Nog iets. Permita Laat ons Sorry. niet A contesta di pergunta, Edson. Pessoa puntra é de brother. Sim, mas sigue, mas Yeah. sigue vai. Door mito di humano tá no. Okay, Perdona de sí, mythe- pero me no te olvida. Sorry, Pero sister. di Cristo tá sí. En de mythe van de mensen is nee, maar in de mythe van Jezus is ja. Qua vergeven en vergeten. Wat die Ja, broeder heeft omdat die de woord van de Heer zegt, zuster, omdat de woord van de Heer zegt, als jij naar de Heer komt, worden je zonden vergeven. Je wordt gewassen en ze worden gegooid in het bodem van de zee. Ja, en klopt. wie het gaat halen, diegene gaat hem dragen. Maar de Heer zelf gooit het in de bodem van de zee. Met andere woorden, hij vergeeft en hij vergeet. Net als een Nederlands zeggen, geen oude koeien eruit halen, hè? Nou, ik zou één ding willen zeggen. Het punt is, als je kijkt naar de heiligdomsdienst, alle zonden werden overgedragen naar het heiligdom. Maar symbolisch bleven ze in het heiligdom tot de grote verzoendag. Dus dat wil ik nog wel toevoegen. Ja, amen. Ja. Mita diz passa ribedos nan. Nós Oké. vai será. We moeten het zo meteen afsluiten. No laga nos cai de tentação, corda que Deus não está tentando nenhum ende. Breng ons niet in beproeving. Herinner, God brengt niemand in beproeving. Ora tá bisa para pedir para não cair de tentação. Wanneer hij zegt om te vragen om niet in beproevingen te falen, Esse aí tá para duna nossa força, maneira é mesma bisa também. is dat om ons de kracht te geven, omdat zoals hij zelf zegt. Que ora tentação bini é mesma cria caminho para nós worden livrar. Omdat wanneer de beproeving komt, hij maakt zelf een weg voor de beproeving. Al contrário, é permitir certo coisa não bini para nós. Soms laat hij dingen toe. É permitir. Ja, hij laat toe. Para fortalecer nós. Om ons sterker te maken. Amen. Então, mal livra nós voor die malvado. Maar red ons van het kwaad. Aha. Nós mesmo pedir Deus para livrar nós voor die maldade. We moeten God vragen om ons te redden van het kwaad. Para assim nós está reconhecer nos incapacidade. Omdat zo herkennen wij onze incapaciteiten. Para superar a maldade não está vindo riba nós. Om de kwade te overwinnen. Die op onze paden komen. Para nós não por vencer o inimigo riba nós mesmo força. Omdat wij kunnen de vijand niet op onze eigen kracht weerstaan. Ik lembro breu aqui. Deze oude slang. Essa palavra para baixar babau. Hij weet één woord om jou helemaal te laten vallen. Dat pensei nós mesmo pedir Deus também para não largar nos cair livra-nos de malvado. Daarom moeten we God vragen om ons te redden van het kwaad. Que bom Deus para bendicionar humano en cada uno. Mogen God jullie allemaal zegenen. Prometo nós será. Voordat we gaan sluiten. Me que pedir para nós fazer oração aqui, larga nos lanta para nós fazer oração. Laten we opstaan om te gaan bidden. Humano acorda é oração aqui e tem significação hope profundo. Mijn geliefde broers en zusters, deze gebed heeft een diepe betekenis. Cada parte Deus que visa nos algo. In elke stuk God wil iets aan ons vertellen. Que me não repetir como verso, maneira tata em hebreu, em 2, não. Herhaal dit niet als een soort 1 en plus 1 is 2, nee. Assim é de coração. Doe het met je hart. Ok, laga nos reza. Laten we bidden. Nos tata kutana shelu, Romana para acompanhar-me. Mijn geliefde broers en zusters, kunnen jullie samen met mij de gebed van Jezus samen zeggen? Nos tata kutana shelu. Bon nombre sea santificado. Bon nombre sea santificado. Laga bo reino bini. Laga bo reino bini.
Boa vontade seja assim na terra e como no cielo. Boa vontade seja assim na terra como no cielo. Duna-nos awe, nos pão de cada dia. Duna-nos awe, nos pão de cada dia. E perdonar-nos nos debenam. E perdonar-nos debenam. Mescos que nos está perdonar nos devedornam. Mescos que nos está perdonar nos devedornam. E não laga-nos cair em tentação. E não laga-nos cair de tentação. Mas livra-nos de malo. Mas livra-nos de malo. Passou para dibo e reino tá. Passou para dibo e reino tá. Tur poder e glória. Tur poder e glória. Dentura eternidade. Dentura eternidade. Amen. Amen. O bom Deus bendiga na humana. Mogen God jullie allemaal zegenen. Dank u, irmão Edson. Dank u wel, broer Edson. Voor het tremendo les que nós escuta a mim. Voor een geweldige les die we hebben bestudeerd. Nós seguimos. We gaan door. Quanto de nós aqui dentro sinta a vol e oração riba Zoom esse man que nós passa. Hoeveel van ons hebben we de Zoom-meetingen van de hele week gevolgd? Ik wil een man aan a vol. Ik wil de handen zien van de mensen die het hebben gevolgd. Ja, al is het half broeder of 1 of 2 dagen, we hebben het toch gevolgd, ja. Bom, me doen pergunta ora dus voor degenen die dat hebben gevolgd, hebben we een vraag. Conta nummer die thema lied. Conta nummer die thema lied. Wat is het thema lied? Kom het começar. Kite título. Wat is de titel? Amen. Matende banda nang onze Vader die in de hemel zij. Nós vamos escutar agora que a trombia mais receba nos romano Jennifer e depois nós passa a mesora para a romano Jennifer também para o emocionar. Oké, we gaan het even luisteren. Kunnen we opnieuw beginnen? Moet je alleen mij contigo maar cerca.
Het juiste kiezen, dat we goed zijn voor elkaar. Vader, Vader, wij geloven dat u onze wereld leidt. Met uw licht helpt u ons verder, hier en nu en straks altijd. Amen. Yes. Dus je ziet ben Shona Genaivri en al die zenuwen. Oké. Nós seguimos com os anúncios, não? We gaan voor de mededelingen. Met die microfoon. Não wereld zonder pijn. Ok, e para o meu anúncio da campanha de e-book Gran Conflicto, que começa 28 de juli. We gaan beginnen 28 juli met de campagne van, van het boek Het Grote Conflict. Het zal door de week via Zoom zijn en 2 augustus tot van 28 juli tot eind augustus, sorry. Oh, ik zei het al in het Nederlands, sorry. Ja, dus dan kan ik beter verder gaan of zo, of niet? Ja, is goed. Oké, dankjewel. Riba Zoom, die Chaluna Pachabierne van 8 uur, van maandag tot en met vrijdag op de Zoom van 8 uur tot 9:30. En elke Sabbat hebben wij in de kerk een question and answer Sabbatschool. Dus wat op Zoom gebeurt. Kom je dan op de Sabbat tijdens de Sabbatschool, praten we verder daarover. En elke zaterdagavond hebben wij online een question and answer programma. En dit zal zo eruit zien. Dan zien jullie mij als de presentatrice en achter mij broeders en zusters die zich hebben verdiept in het thema. En alle vragen die je hebt tijdens de week ga je dit aangeven in de Zoom. Ik zal er zijn om alle vragen te noteren. En die vragen behandelen wij op zaterdagavond tijdens de live programma van dit boek. Verder gaan wij aanstaande dinsdag, of even kijken. Riba Cha Domingo programma. Oké. Riba e Cha Domingo nang voor die augustus. Ja, eind augustus, nós vamos começar Riba Cha Domingo à noite, que é o programa Spiritual Warfare. Esse aqui também é um programa, beginnen wij eind augustus, dus de laatste zondag van augustus, met het thema Spiritual Warfare. Dit begint ook in 8 uur tot 8:30 in de avond. Ook zullen er dan bijvoorbeeld uitgenodigd mensen zijn die hier verdieping in hebben. Zoals David NG, ik weet niet of jullie hem kennen vanuit YouTube, Adventist pastor, die iets verdiept heeft in deze thema. En ook een medical missionaries die met mensen werken die problemen hebben met dit soort thema. Ja? Jarenlang al. In september, voordat ik het aanstaande week begint onze spiritual retreat. Dus 22e tot en met de 27 juli zijn wij op het Kervo. Aanmeldingen voor de hele week, verblijf de hele week is niet meer nodig. Dat kan je niet meer doen, maar wel aanmelding voor de Sabbat. Als je de Sabbat langs wil komen, dit bedrag €18 per persoon en mag je je gerust aanmelden hiervoor. In september hebben wij een live campagne, hier ook in Land van Horenwijk.
We hebben ook, even kijken, in augustus beginnen de Night Walk It Off. Gaan wij samen in een groepje, mag je voor opgeven of je kan gewoon komen, is totaal gratis. We gaan Sabbat in de avond van 7 tot 10 uur samen een wandeling maken en dan gezamenlijk de Sabbat eindigen daar zo bij Kijkduin naast de zee. Het is mooi weer, het is lekker warm, dus iedereen is uitgenodigd. En ook kan je niet heel veel lopen, de wandelroute is verschillend. Voor de mensen die dat niet, 6 kilometer is te veel voor hun, doen wij 3 kilometer en wandeling. En dan komen de groep die wel 6 kilometer gaat, die gaat verder. En die andere groep gaat ons gewoon wachten op het punt waar wij dan gezamenlijk dan de Sabbat kan gaan sluiten samen. De adres hiervoor is Deltaplein 278. Verzamelen voor het restaurant Warung Mini. Om 7 uur in de avond. Ja? En dit waren de mededelingen. Als je iemand hebt die hulp nodig hebt in de huishouding. Of iemand die met het persoon naar het ziekenhuis kan gaan. Of boodschappen gaan doen omdat die persoon op leeftijd zit. En dan kunnen jullie daaronder, zie je zuster Nela de nummer, kan je zuster Nela bellen om haar te vragen voor hulp voor dit persoon. Dreig je ook uit huis gezet te worden, kan je deze nummer bellen. Ja? Dank u wel, Jennifer, per je annuncio. Dank u wel, zuster Jennifer, voor de mededelingen. En we gaan verder met zingen. Het prijsteam die landt. Het prijsteam zal geroepen worden om naar voren te komen. En dan moet je ons tour, ons voor landa para. We kunnen allemaal opstaan. En dan laten we ons tourbank in ons bos junto het prijsteam cantando na Cristo Jesus avementa. Laten we allemaal samen met het prijsteam zingen. Más de Jesús a mi quersa y más de su gracia y poder. Láganos canta junto. Más de Jesús. Más de Jesús a mi quersa. Más de su gracia y poder. Más de su salvación gozar. Más de su amor dulce gustar. Más de su amor
obedecer. Se nos cana com Deus, den luzes de sua voz, que glória lo emana para nós. Obedecer nosso Maestro e nosso Rei. Se nos cana com Deus, den luz de sua voz, que glória le manda a nós. Se nos obedece, lo é permanecer e cultura obedecer. Obedecer? Obedecer. Oh Maestro, irei. Se boqueta contento, Mister obedecer. Ni sombra por ti, ni nome a chiqui. Jesus nota kita nantu. Nos no nota duda, ni tampoco queja. Si nos obedece, nos Jesús. Obedece, oh Maestro, irei. Si boqueta contento, Mister obedece. Nos no nota carga, ni tampoco paga. Esta recompensa nos trabajo. No nos perecer si nos obedece. Manos lota bendición. Obedecer. Obedecer. Oh Maestro, irei. Si boqueta contento, Mister obedece. Coro un día más. Obedece, oh Maestro, irei. Si boqueta contento, Mister obedece. Yes. Obedecer. Anto com vista final na onda nos lobai, shelo nos lobai. Yes? Aceita é meta de lo que nós está fazendo. Passamos que topo um dia cara a cara com nós Deus. Ora não chega chelo. Paz e gozo eterno. Amém. Dri.
Pero están con talanta acá, ya. Si nos puede parar, nos llamamos delegado delante, nos lo canta cantica. 7-3, Santo, Santo, Santo. Cantica 7-3. Zeven, 3. 7-3. Santo, Santo, time, let us pray. Father in heaven, Vader in de hemel, we thank you for this, your holy Sabbath day, wij danken u voor uw heilige Sabbatdag, in which we can come and worship you waar wij u kunnen aanbidden in the beauty of holiness. in de schoonheid van uw heiligheid. We ask thee for the presence of your Holy Spirit, Wij vragen u om de tegenwoordigheid van uw heilige geest, that he will abide with us and be in us, dat hij met ons zal zijn en in ons, and that you will sanctify this place en dat u deze plaats heiligt. and your people who are willing to be obedient. En uw volk die gewillig is om gehoorzaam te zijn. Grant that the Spirit of the living God will have his way here today. Wilt u de heilige geest zijn werking, zijn uitwerking laten hebben. And that Jesus will be seen. En dat Jezus gezien mag worden. Jesus will be uplifted. Dat Jezus opgeheven zal And worden. that our eyes may turn to the most holy place of the heavenly sanctuary. En dat onze ogen gericht mogen worden op het allerheiligste in het hemels heiligdom. And we thank you for hearing and answering our prayer. Wij danken u dat u ons gebed hoort en beantwoordt. In Jesus' name. In Jezus' naam. And for his sake. En om zijn naams wil. Amen. Amen.
bom venida no serviço divino, até Centro de Evangelização, até Ministry, te chama você tour, bom venida em casa de Deus, ao emeinta. E para Romana, que te compreende holandês, een zalige welkom tussen ons, zalig vasthouden tussen ons. And for those who just speak English, happy Sabbath to you and welcome between us, sister. Okay, I will speak English. And Sister Naomi, can you translate for me, please? I hope you all are delighted with the service and the Holy Spirit can be in the middle of us. We nodigen de Heilige Geest en de Heer in ons midden uit. We shall begin first with calling the praise team to sing the offering song. We zullen eerst nog het praise team vragen om een lied te zingen. We gaan offering nemen. Voor de collecte. Yes. I will ask the deacons to grab the collected. Willen de diakenen rondgaan? Prayer, word of prayer for the offers. Nos bom Deus, que está de altura no cielo, Tata Santo, Tata de amor. Danke por este sábado aqui que está otorgando cada de nós a emenda. Tata Santo, recebi a ofrenda aqui for de nós manam. Passina abo, tá autor e dono de essa aqui e vai na guiando tudo o qual não tem quase com ele. Tata Santo nos que entregar não somente a ofrenda não, pero nos tur a emenda nabo para abo te vai tá isso que tá molde a nós. Preparar nosso coração para receber a mensagem também, Jesus. Isso aqui é nosso pedido. Não para sombra nossa digno de nada.
Ku perdona di nos pecados, en el nombre de Cristo Jesús. Amén. The scripture reading for this morning is found in Revelation 7, verse 1 till 9. De schriftlezing wordt gevonden in Openbaring 7, vers 1 tot 9. And it says, and after the things I saw, 4 angels standing on the 4 corners of the earth, holding the 4 winds of the earth, on the earth, nor on the sea, nor on any tree. Hierna zag ik 4 engelen staan op de 4 hoeken van de aarde. Ze hielden de 4 winden van de aarde tegen, opdat er geen wind zou waaien op de aarde of op de zee of tegen enige boom. And I saw another angel ascending from the east, having the seal of the living God, and he cried with loud voice to the 4 angels, to whom it was given to hurt the earth and the sea. En ik zag een andere engel opkomen van waar de zon opgaat, met het zegel van de levende God. En hij riep met luide stem tegen de 4 engelen, aan wie het gegeven was de aarde en de zee schade toe te brengen. Saying, hurt not the earth, neither the sea, nor the trees, till we have sealed the servants of our God in their foreheads. En zij brengt geen schade toe aan de aarde en ook niet aan de zee en de bomen, totdat wij de dienaren van onze God aan hun voorhoofd verzegeld hebben. And I hear the number of them which are sealed, and there were sealed 144,000 of all the tribes of the children of Israel. En ik hoorde het aantal van hen die verzegeld waren. 144.000 waren er verzegeld uit alle stammen van de Israëlieten. Of the tribe of Judah were sealed 12,000. Of the tribe of Reuben were sealed 12,000. Of the tribe of Gad were sealed 12,000. Uit de stam Juda waren er 12.000 verzegeld. Uit de stam Ruben waren er 12.000 verzegeld. Uit de stam Gad waren er 12.000 verzegeld. Of the tribe of Isher were sealed 12,000. Of the tribe of Nephthalim were sealed 12,000. Of the tribe of Manasseh were sealed 12,000. Uit de stam Aser waren er 12.000 verzegeld. Uit de stam Naphtali waren er 12.000 verzegeld. Uit de stam Manasse waren er 12.000 verzegeld. Of the tribe of Simeon were sealed 12,000. Of the tribe of Levi were sealed 12,000. Of the tribe of Schar were sealed 12,000. Uit de stam Simeon waren er 12.000 verzegeld. Uit de stam Levi waren er 12.000 verzegeld. En uit de stam Issachar waren er 12.000 verzegeld. Of the tribe of Zabulon were sealed 12,000. Of the tribe of Joseph were sealed 12,000. Of the tribe of Benjamin were sealed 12,000. Uit de stam Zebulon waren er 12.000 verzegeld. Uit de stam Jozef waren er 12.000 verzegeld. En uit de stam Benjamin waren er 12.000 verzegeld. After this he beheld, and lo, a great multitude which no man could number, of all nations and kindreds and people and tongues, stood before the throne and before the Lamb, clothed with white robes and palms in their hands. Hierna zag ik en zie een grote menigte die niemand tellen kon, uit alle naties, stammen, volken en talen, stond voor de troon en voor het lam, bekleed met witte gewaden en palmtakken in hun hand. Amen. Amen. Let us be reverent, and I'm asking the pastor now, he can give us the word of the Lord. Yes, he can give us the word of the Lord. Laten we eerbiedig zijn en het woord aan de pastor overgeven. Dat hij het woord van God met ons spreekt. Yeah. The title of the preach will be...
De titel is The Angel of the East. Engel van het Oosten. Happy Sabbath, everyone. Gezegende Sabbat allemaal. Happy Sabbath, everyone. Gezegende Sabbat. All right, this morning we're going to be looking at, I hope you have your Bibles, Ik hoop dat u uw Bijbels mee heeft. because you need in these last days of Earth's history, Want in deze laatste dagen van de geschiedenis van deze aarde you're only going to have the Bible. zul je alleen de Bijbel hebben. You're not even going to have your cell phone. En ook geen mobieltjes meer. They're going to take all that from you very soon. Want het zal heel spoedig afgenomen worden. They're going to take it, you're only going to have your Bible, U zult alleen uw Bijbel hebben. and they're going to take that. They're going to take your Bible. En wanneer ze uw Bijbel pakken. They're going to take your cell phone as well. En je telefoon. And whatever you didn't put in your brain, En dan heeft u alleen nog datgene wat in uw hersenpan zit. whatever you didn't fortify your mind with, Waarmee u uw geest heeft versterkt. it will show in the day of your trial. Zal dan zichtbaar worden. God's people are to be people of the book. Gods volk moeten mensen zijn van het boek. They should know the Bible like the back of their hand. Ze moeten de Bijbel kennen zoals de achterkant van hun hand. And some want to play church, En sommigen willen alleen kerk spelen. and others are trying to get serious about church. En anderen willen echt serieus worden wat gemeente aangaat. I say this to you because the world we live in En ik zeg dit omdat de wereld waarin we is leven now in the image of the beast. zit nu in de fase van het beeld van het beest. This is not a figment of our imagination. Dit is geen fictie meer, dit is geen voorstelling meer. The United States of America De Verenigde Staten van Amerika have now moved towards the end time events for the time of trouble. zijn nu in de eindtijdfase voor de tijd van benauwdheid. Things that we heard 30 and 40 years ago Dingen die we 30, 40 jaar geleden hebben gehoord, are happening rapidly right now. gebeuren in snel tempo nu. Since 2020, when we had the great pandemic, Sinds 2020 met de pandemie. before that time, everybody thought that they had plenty of time and that no time of trouble was on the horizon. Voor die tijd dacht iedereen, oh, de moeilijkheden zijn nog lang niet aan de horizon te zien. But God let things go, Maar God liet dingen ontwikkelen. and in one major event, En in één grote gebeurtenis the whole world, zagen we de hele wereld. the whole world turned towards the time of trouble period. De hele wereld gaan naar de tijd van moeilijkheden toe. Brothers and sisters, Broeders en zusters, you may not want to believe it. misschien gelooft u het niet. My job is only to preach to you as a witness. Mijn werk is alleen om u te prediken als getuige. If you want to wrangle or contangle, go right ahead. Wanneer u verder wil gaan zoals het gaat en het verder laat kabbelen, is het uw keuze. But I am telling you on authority of the Word of God, Maar met de autoriteit van Gods woord zeg ik u, this dit is it. is het. There is no A.T. Jones in Congress. Er is nu geen A.T. Jones in het congres. There zoals is toen. nothing preventing the issue of Sunday observance in America. Er is niets in de weg voor zondagsheiliging in Amerika. The event so long doubted by God's people. Deze gebeurtenis weten we zo lang van als Gods volk. So long put to the side by men in high places. Sommigen zetten het aan de kant. Het wordt uitgewerkt door mensen in hooggeplaatste posities. That the very event that every one of us should be fortified and ready for En de gebeurtenis waar iedereen van ons versterkt en klaar voor zou moeten zijn, is about to take us all by surprise. gaat ons allemaal bijna nog door verrassing overweldigen. The ministers used to preach and warn us about this very time, En predikanten hebben ons gewaarschuwd al die tijd. begging us to be right with God, begging us to have our lives in order, En hebben gesmeekt van, maak je leven in orde met God. begging us to come out of the world and not be in the world and not love this present world. Kom uit de wereld en heb de wereld niet lief.
and calling sin by its right name. En ze noemde zonde bij de ware naam. But now, Maar nu, the event is here, maar de gebeurtenis komt, but God's people are not ready. maar Gods volk is niet voorbereid. But ready or not, Maar of we klaar zijn of this niet, time, deze tijd, is deze coming. keer, probation zal de genadetijd for Adventists voor Adventisten and for the world en voor de wereld is about to close. staat op het punt om te And the sluiten. Spirit of the living God En de geest van de levende is being God withdrawn. wordt And we're teruggetrokken. watching it. En we zien het We're seeing it in the gebeuren. world. We're seeing it in the strife. We're seeing it in the tilments that are taking place. We zien het in al die dingen, die facetten die plaatsvinden. Where are the voices? Where are the watchmen? En waar zijn de stemmen? Waar To zijn de warn God's wachters people of this danger. om Gods volk te waarschuwen? Where are tegen deze those that dingen? should be wide awake, standing at the post of duty? Waar zijn diegenen op de post van plicht? Many Velen are now resting. ze rusten nu. Many have been laid to sleep. Velen zijn te rusten gelegd. We're in serious times. We zijn in hele serieuze tijden. I cannot overemphasize. Ik kan dat niet sterk genoeg benadrukken. This time, I like you to turn. We're going to have a word of prayer. We zullen bidden We're going to claim the promise en we zullen een belofte claimen. of John 16:13. Johannes 16, vers 13. The Bible tells us, De Bijbel zegt ons, howbeit, when he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth. For he shall not speak of himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come. wanneer hij, de geest der waarheid, gekomen zal zijn, zal hij u in alle waarheid leiden. Want hij zal niet uit zichzelf spreken, maar dat wat hij hoort, zal hij spreken en in de toekomst zal hij u verkondigen. Let us pray for a moment. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, this is not my time, Heer, dit is niet mijn tijd. it is thine. Het is uw tijd. Make your word a lamp unto our feet, Maak uw woord een lamp voor onze voet and a light unto our path. en een licht op ons pad. Give us light shining from the most holy place of the heavenly sanctuary. Geef ons licht die schijnt uit het allerheiligste. Give us understanding in the urgency of the time we're in. Geef ons begrip en urgentie van de tijd waarin we leven. And let not our names be taken out of the book of life. En laat onze namen niet uitgewist worden uit het boek But may des we make levens. our call and election sure while we yet live and while breath is in our body. Maar mogen wij onze roeping vastmaken zolang we nog leven. Please abide with us now. Heer wil met ons zijn nu. Not my will, Niet mijn wil, thy will be done. maar uw wil geschieden. And we address our prayer to the most holy place of the heavenly sanctuary. Wij adresseren ons gebed naar het heiligste in het heiligdom. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen. In Revelation chapter 7, In Openbaring 7 the Bible says, zegt de Bijbel, the Bible says, and after these things. hierna, Now, folks, I was told I have 40 minutes. They're trying to give me an hour in mercy, but let me just remind you, ja, ik heb tot 1:30 gekregen. in love, In liefde zeg ik dit. your time Uw tijd should be caught up zou gebruikt moeten worden knowing the Bible like you never knew it before. om de Bijbel te kennen zoals u hem nooit voor die tijd heeft gekend. You should not worry about your time. En u moet niet zo bezorgd zijn over uw tijd. But I understand. Maar ik I begrijp, understand the order and the organization. er is orde, er is organisatie. And I'm not going to knock that. En ik ga dat niet nalaten. But Ik I'm ga telling netjes you, luisteren. your time, Maar ik zeg u dat uw my tijd, time, mijn tijd, is running out. is bijna uit. You keep neglecting the study of God's word. Als u blijft om de studie van het woord te negeren, You keep coming to church trying to pacify a guilty conscience. om alleen naar de kerk te komen om een schuldig geweten tot rust te brengen. And if you don't get beyond that, you're going to lose your soul. Als u niet verder gaat dan dat, zult u uw ziel verliezen. We have too much light.
We hebben te veel licht as a people als volk to gekregen be playing games. om spelletjes te spelen. Now, I'm just talking to you. Ik spreek met u. Now, you know, if I don't come back here, that's okay. Als ik hier niet terugkom, is het oké. I hope I can come back. Ik hoop dat ik terug kan komen. You'll decide that after the sermon. And I know I got friends and I have enemies. I have all kinds. Ik heb vrienden en vijanden. I have the pretenders En ook diegenen die doen alsof. and I have the hypocrites. En de hypocrieten. But honestly speaking, Maar eerlijk gezegd, because of what we're about to deal with, maar datgene waar we heel gauw mee te doen zullen krijgen. if you only knew Als u alleen wist how close you are, hoe dicht u hiervoor staat, you would not waste any time. zou u geen tijd verliezen. None of us know how long we got to live. We weten geen van allen hoe lang we te leven hebben. And after these things, Revelation 7:1, Openbaring 7 vers 1. and after these things I saw 4 angels standing on the 4 corners of the earth, holding the 4 winds of the earth. The wind should not blow upon the earth, nor the sea, nor any tree. Hierna zag ik 4 engelen staan op de 4 hoeken van de aarde. Ze hielden de 4 winden van de aarde tegen, opdat er geen wind zou waaien op de aarde of op de zee of tegen enige boom. Revelation 7:2. Vers 2. And I saw another angel ascending from the east, En ik zag een andere engel opkomen. Hier staat van waar de zon opgaat. In het Engels staat van het oosten. having the seal of the living God. Met het zegel van de levende God. And he cried with a loud voice to the 4 angels to whom it was given to hurt the earth and the sea. En hij riep met luide stem tegen de 4 engelen aan wie het gegeven was de aarde en de zee schade toe te brengen. saying, hurt not the earth, En zij brengt geen schade toe aan neither de the aarde. sea nor the trees, En ook niet aan de zee en de bomen. till we have sealed the servants of our God in their forehead. Tot wij de dienaren van onze God aan hun voorhoofd verzegeld hebben. Verse 4, and I heard the number of them that were sealed. En ik hoorde het aantal van hen die verzegeld waren. And there were sealed 144,000 of all the tribes of the children of Israel. 144.000 waren er verzegeld uit alle stammen van de Now, in order for Israëlieten. you to understand what I'm talking about this morning, Ik wil dat u begrijpt waarover we spreken and because of vanochtend. translation, I don't have time to show the PowerPoint because it takes time to read everything. En vanwege vertaling kan ik niet de hele PowerPoint gebruiken, want dat zou te veel tijd kosten. You must have an experience of seeing Jesus U heeft de ervaring nodig dat u Jezus ziet. high and lifted up. Hoog en verheven. Turn me to Isaiah 6. Laten we naar Jesaja 6 gaan. In Isaiah chapter 6, Jesaja 6. let's look at verses 1 through 8 together. En dan kijken we naar de eerste 8 versen samen. Isaiah 6, Jesaja 6, 1 through 8. 1 tot 8. In the year that King Uzziah died, I also saw the Lord sitting upon a throne, high and lifted up. In het jaar dat koning His Uzziah train filled stierf, the temple. zag ik de Heere zitten op een hoog en verheven troon en de zomen van zijn gewaad vulden de tempel. Above it stood the seraphims. Serafs stonden boven hem. Each one had 6 wings. Ieder had 6 vleugels. With twain he covered his face. Met 2 bedekte ieder zijn gezicht. With twain he covered his feet. Met 2 bedekte hij zijn And with voeten. twain he did fly. En met 2 vloog hij. And one cried unto another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. De een riep tot de ander. De deurpin en de drempel schudden door de stem van hem die riep. En het huis vulde zich met rook. En hij zegt, heilig, heilig, heilig. For the whole earth is full of his glory. Wait. Here is a different one. Oh ja, heilig, heilig, heilig is de Heer van de legermacht. En heel de aarde is vol van zijn heerlijkheid. Then flew one of the seraphims unto me. Which Right. verse is that? Yeah, verse 6. Vers 6. Then flew one of the seraphims unto me, Maar een van de serafs vloog naar mij toe. having a live coal in his hand, which he had taken with the tongs from off the altar. En hij had een gloeiende kool in zijn hand, die hij met een tang van het altaar had genomen. And he laid it upon my mouth, Daarmee raakte hij mijn mond and he aan. said, Lo, this has touched thine lips. En zei, zie, deze heeft uw lippen aangeraakt. Thine iniquity is taken away, Zo is uw misdaad van u geweken and thy sins purged. en uw zonde verzoend. Also, I heard the voice of the Lord say, Daarna hoorde ik de stem van de Heere. Hij zei, Whom shall I send?
wie zal ik zenden? And who will go for us? Wie zal er voor ons gaan? Then said I, Toen zei ik, Here am I, zie hier ben ik, send me. zend mij. That call in Isaiah 6, 1 through 8 Deze oproep in Jesaja 6 vers 1 tot 8 is a call to ministry and service. is een oproep voor dienst It is, in not Gods werk. it is not just a call to be an officer in the church. Niet zomaar om een leidinggevende te zijn in de gemeente. It is a call for a man who has seen God and has a burden for souls and service. Maar voor een man die God gezien heeft en die een last heeft voor zielen. It is not called for the intellectual with his PhD. Gaat niet om intellectuelen die een doktergraad hebben. It's a call for man who believes that God has humbled his glory in the dust and his will is caught up in the will of God. Maar een oproep aan iemand die zichzelf in het stof gelegd heeft om in het werk van de Heer te staan. This call, deze oproep, all of you voor iedereen, have had, but have not heeded it. Maar velen hebben deze oproep niet beantwoord. I want to make it plain. Ik wil het heel duidelijk maken. Why? Waarom? Where is Isaiah? Waar is Jesaja Isaiah is hier? looking at God from the heavenly. Isaiah has experience with God in the sanctuary. Jesaja heeft een ervaring met God in het heiligdom. The cherubims and the seraphims De engelen, de serafims, are dwelling in the sanctuary, zijn daar in het heiligdom. in the presence of God, In de tegenwoordigheid who is van holy, God. Die heilig is. who is just, Die who rechtvaardig is righteous, who is merciful, Die genadig is. who is all powerful, Die almachtig is. omniscient, and Alomtegenwoordig. omnipotent. Ja. They're standing in his presence. Ze staan in zijn tegenwoordigheid. Now Isaiah the prophet En Jesaja de profeet realizes that he, in the presence of God, is undone. realiseert zich dat hij onrein is in de tegenwoordigheid van God. His glory has been humbled in the dust. Zijn heerlijkheid is in het stof. And after he is dead to self and sin, En hij sterft de zonde en zijn eigen ik af. the call comes. En de oproep wordt gedaan. After God purges him, Nadat de Heer zijn zonde wegneemt, the call comes. komt de oproep. Whom shall I send? Wie zal ik zenden? And who will go and represent us? Wie zal ons vertegenwoordigen? It's a call to service. Het is een oproep voor dienst. It's a call to sacrifice. Om jezelf te geven, It's a op te call to offeren. hardship and pain, Voor moeilijkheden en pijn. disappointment, Ontmoediging. being misunderstood. Dat je verkeerd begrepen wordt. It's a call for no compromise. Een oproep om geen compromissen te sluiten. No compromise with sin. Geen compromissen met de zonde. No compromising with the world. Geen compromissen met de wereld. It's a call. Het is een oproep. It's the highest calling that a man or woman could receive. De hoogste oproep die een man of vrouw kan ontvangen. There is no higher work Er is geen hoger werk dan dit. than evangelistic missionary work. Dan zendingswerk. There is no higher calling Er is geen hogere that of those who were called to be literature evangelists. ja, geen hogere roeping dan dat van de evangelist. Now, why is that important? Waarom is dat zo belangrijk? Because if you want the seal of God, Wanneer u het zegel van God wil hebben, you must have a burden for souls. moet u een last hebben voor zielen. Revelation 7, Openbaring 7. the angel De engel says, hurt not the earth, zegt, brengt geen schade toe aan de neither the aarde. sea nor the trees. En niet aan de zee en niet aan de bomen. Now, Revelation 7 is directly connected to Revelation 14. Openbaring 7 is direct verbonden met Openbaring 14. So let's take a look at it together. Y'all know Revelation 14. Oh, y'all Seventh-day Adventists. Y'all should know that like the back of your hand, right? Als Adventisten kennen we toch allemaal Openbaring 14? You know it, right? Your pastor should have been preaching it to you.
De predikant heeft u dat moeten leren, toch? If he hasn't, we'll talk afterwards. Anders dan, als dat niet zo is, dan moeten we daarna even praten. Because, brothers and sisters, Want, broeders en zusters, this is your part of your identity. dit is deel van uw identiteit. We are not evangelicals. Wij zijn niet evangelicalen. We are not ecumenical. We zijn ook niet ecumenisch. We are Seventh-day Wij Adventists. zijn zevende-dagsadventisten. And we believe in the second coming of Jesus Christ. En we geloven in de wederkomst van Christus. We believe that we must have a Christ-like character. We geloven dat we een karakter moeten hebben zoals Christus. We believe that the papacy is still the man of sin, the son of perdition. We geloven nog steeds dat het pausdom de mens der wetteloosheid is. That sits in the temple of God, showing himself, exalting himself, saying that he is God. Die in de tempel zit en die zich verheft en zegt dat hij God is. We believe that he is the beast power that's about to bring his day, his spurious counterfeit Sunday, into prominence in the world. En we geloven dat hij degene is die de valse Sabbat binnenbrengt, de zondag. And we believe that we've been given 3 angels' messages. We geloven dat we 3 engelen boodschap hebben ontvangen. Not 3 wavy lines and a cross. En niet 3, golvende lijnen en een kruis. But 3 angels flying in the midst of heaven. Maar 3 engelen die vliegen in het midden des Taking a hemels. message that is peculiar and yet the last message of mercy to a perishing world. Een uitverkoren boodschap die de laatste waarschuwing aan een ondergaande wereld inhoudt. So let's break it down. Laten we kijken. Go to Revelation 14:1. We're going to connect. You ready now? We gaan het If you don't have your verbinden. Bible, get your fingers ready. But we're going to connect. Openbaring Alright. 14 vers 1. We gaan het nu verbinden met elkaar. Revelation, I told you Revelation chapter 7 is connected to Revelation 14. Ik heb gezegd, openbaring 7 is verbonden met openbaring 14. And because of time and because of issue, I hope to get past verse 1. En vanwege de tijd hoop ik dat we nog voorbij vers 1 Because there's a komen. lot in verse 1. Want er zit heel veel in vers 1. You know, just one thing just to read the chapter and I saw another angel flying in the that's one thing. Om het gewoon zo te lezen is 1 ding. But it's another thing to read it and explain it in detail. Maar om het te lezen en uit te leggen in detail is een ander. And I looked, and lo, a lamb stood on Mount Zion. En ik zag en zie, het lam stond op de berg Sion. And with him, 144,000. En bij hem 144.000 mensen. Having his father's name written in their forehead. Met op hun voorhoofd de naam van zijn vader geschreven. All right, now I'm going to ask questions so you can understand. Ik ga vragen stellen zodat u het Who's the kunt lamb? volgen. Let's break Wie it is down. het? Don't tell me Jesus if you don't have a Bible text. Oké, als ik een vraag stel, wie is het lam? Zeg dan niet alleen tegen mij Jezus, maar geef u bewijs uit de schrift. Who's the lamb? Wie is het lam? Go me to John 1:29. Come on, quickly. Johannes You got 1 your Bible? Go there. vers Come on, go. 29. Come around this way. I know everybody want to be formal. Is it Mark? Can everybody you can still see us on the cameras, right? Come around this way. We're too far back. I want to look at people's faces. You ready? Bent u Let's go. klaar ervoor? Let's break it down. You ready? You're chapter 14. You're Seventh-day Adventist, right? U bent zevende-dagsadventist, Or nietwaar? are you Seventh-day Adventist or you profess Adventist? Bent u zevende-dagsadventist of beleidt u het alleen maar? Hoe I zit need to know. het? Because if you profess, I don't expect you to find nothing. Want als u het alleen maar beleidt, ja, dan gaat het nu ook niet lukken. But if you are a Seventh-day Adventist, Maar als u een adventist bent, you will search dan zult u de schrift onderzoeken. and you will dig. All right, let's go. John 1:29. Anybody got it? Let's go. Johannes What is 1 John? vers Who's the lamb? John 1:29. Wie is het lam? The Bible says the next day John seeth Jesus coming. John 1:29. Next day John seeth Jesus coming, and said, "Behold, the Lamb of God, which take away the sin of the world." Ja, Johannes 1:29, de volgende dag zag Johannes Jezus naar zich toe komen en hij zei, zie het lam van God dat de zonde van de wereld wegneemt. So who's the lamb? Dus wie is het lam? Who's the lamb now? Wie is het lam? Jesus is the lamb. Jezus. So Revelation is speaking in symbols. Is that right? Openbaring is in symbolen, nietwaar? Is that right? Klopt dat? Come on, talk to me. Yes or no? Yes of Yes. nee? Okay. Ja All of right. Thank nee? you. All right. So Revelation speaking in symbols. The lamb is representing Christ. Dus het lam is Christus. All right. Let's prove this. How do we know Revelation is speaking in symbols? Hoe weten we dat de openbaring in symbolen geschreven is? Go me to Revelation chapter 1. Revelation 1 and 2. Come on, let's go. Openbaring 1. Revelation 1 and 2. You should be moving.
For older people, you have 1 minute to find your text. For young people, you got 30 seconds. Voor ouderen 1 minuut om de tekst te vinden, voor jongeren 30 All right? seconden. I want you to understand. Y'all with me now? The Bent u- Bible says. De Bijbel zegt, Are you there? bent u daar? I looked and the lamb stood where? Where did the lamb stand? Waar stond het lam? Where was the lamb standing? I'm going to break down your symbols. Okay, let me go back. Give you a symbol for it. Revelation 1:1 and 2. Openbaring 1 vers 1 en 2. The Bible said the revelation of Jesus Christ, which God gave unto him, to show unto his servants things which will surely come to pass. He sent and signified it by his angel unto his servant John. Openbaring van Jezus Christus die God hem gegeven heeft om zijn dienstknechten te laten zien wat spoedig moet geschieden en die hij door zijn engel gezonden en aan zijn dienstknecht Johannes te kennen heeft gegeven. All right, so wait a minute. He sent and did what? Wat zei hij? Wat deed What's hij? your Bible say? Wat zei uw What does your Bijbel? Bible say? He sent and signified it by his angel. Hij heeft het te kennen gegeven door zijn engel en aan zijn dienstknecht Johannes. And signified means to put in symbols. Te kennen gegeven, dat woord betekent om te schrijven in symbolen. So book of Revelation is written in what? Dus het boek Openbaring is Symbols. geschreven in symbolen. All right, so how do we decode the symbols? We must compare scripture with scripture. Dus hoe weten we wat symbolen betekenen? Door de schrift met schrift te vergelijken. Go with me to Isaiah 28, 9 and 10. Isaiah 28, 9 and 10. Go with me quickly. I want to show you. Jesaja I'm showing you the 28. method. I'm showing you the method we're using tonight. Ik ga u de methode laten zien. You remember? Weet u het nog? Isaiah 28, 9 and 10. Talking about old school Adventism now. I know we got new school out here now, but we got old school right now. Pastor Barry? Huh? Which Isaiah 28, 9 and 10. 28. For precept must Jesaja be, 28 vers for precept 19. must be upon precept, precept upon precept, line upon line, line upon line, here a little, there a little. Ja, in Nederlands is het vers 10, want het is gebod op gebod, gebod op gebod, regel op regel, regel op regel, hier een beetje, daar een beetje. Now listen very carefully. Precept is one command upon another command. Ja, dus het ene gebod vergelijken met het andere gebod. Line is one scriptural line of verse, Eén regel, dat is één vers, similar to another scriptural line in verse. vergelijken met een ander vers. Are you with me now? Ja, In other kunt u mij words, volgen? if I read Jesus, watch this. Let me give you an example of line upon line. Ik geef een voorbeeld van regel op regel. John 1:29 said the next day John see if Jesus coming and said, behold the Lamb of God which take away the sin of the world. In Johannes 1 vers 29 zei, op die dag zag Johannes, die zag Jezus tot zich komen en zei, zie het lam Gods dat de zonde der wereld wegneemt. Now in John 1:36 it says, and looking upon Jesus as he walked, he said, behold the Lamb of God. En bijvoorbeeld in Johannes 1 vers 36 staat, zie daar is het lam Gods. What did I just do? One line of scripture told me that Jesus is the Lamb of God. Dus het ene vers vertelt mij dat Jezus het lam van God is. Another line of scripture told me the same thing. En een andere schriftgedeelte vertelde mij precies The hetzelfde. Bible says in the mouth of 2 or 3 witnesses let a thing be established. Want uit de mond van 1 of 2 getuigen wordt de zaak bevestigd. Jesus called the 2 of lamb, 3 getuigen. and lamb is sanctuary language. En het lam is heiligdomstaal. That's animal sacrificial language. Ja, zoals een offerdier. So we got sanctuary language in the midst of breaking down Revelation. Dus we hebben heiligdomstaal in het begrijpen van de openbaring. Let me give you a big picture. Laat me u het why grote is beeld the geven. 144,000 standing on Mount Zion? Waarom staan die 144.000 op de berg Sion? Because of the lamb. Vanwege het lam. What did the lamb do? Wat deed het lam dan? He took away their sins. Hij heeft hun He zonde died for them. weggenomen. He died for their sin. Hij is voor hun zonde gestorven. Became their high priest. Hij werd hun hoge priester. Forgave their sins. Heeft hun zonde vergeven. And as a high priest blotted out their sin. En als hoge priester heeft hij hun zonde uitgedelgd. Which allowed them to receive immortality. En daardoor konden ze onsterfelijkheid ontvangen. That's the big picture. Dat is het grote So why are they plaatje. standing on Mount Zion? Why are you going to be in heaven? Waarom gaat u in de hemel zijn? Because Jesus died for you. Omdat Jezus voor u And gestorven you were is. born again. En u wederom geboren You bent. accepted him as your Lord and U Savior. heeft hem geaccepteerd als uw You cooperated redder. with him in purifying your souls and obeying the truth. U heeft u geheiligd door gehoorzamen aan de waarheid. And you made up your mind to put away sin.
En u heeft besloten dat u zonde wegdoet uit And you uw became a leven. servant of righteousness. En u bent een dienstknecht van gerechtigheid geworden. Remember Revelation chapter 7? Which one? I'm disconnected. Remember Revelation chapter 7? Even terug naar Openbaring 7. What did verse 3 say? Wat Hurt zei not vers the earth, 3? neither the sea nor the trees, Ja, dat u geen schade till we moet what? toebrengen. Seal the servants of our God. Maurice, 1 second. Dus dat we de bomen en de zee mochten geen schade toegevoegd worden in de aarde. Ja, totdat de dienstknechten van God verzegeld zijn. Seal. Do what? Seal the servants of our God. De dienstknechten moeten verzegeld worden. Well, who are the servants that are going to be sealed? Wie zijn dan die dienstknechten die Who verzegeld are the gaan servants that are worden? going to be sealed? Wie gaat verzegeld worden? Come on, y'all been reading this all. Y'all should be answering me. Like the Sabbath school teacher. Y'all ought to be popping. It ought to be popping out your head by now. Who's the servants going to be sealed? Wie gaat er verzegeld worden? Not the saints. Niet de heiligen. It's a certain. Either you're a saint or you ain't. Of u bent een heilige of niet. If you're a saint, that means you're going to be sanctified. Als je een heilige bent, word je ook geheiligd. And if you're not going to walk in sanctification, you ain't a saint. En als u niet geheiligd gaat worden, bent u ook geen heilige. And that's an old slave talk. Dat is Black American gezegde. slavery. Y'all with me now? But I want to make it plain. Maar ik wil het duidelijk maken. Look what the Bible said in Kijk. Revelation chapter and Romans 6:16 through 18. Go with me there. Romans 6:16 through 18. Romeinen 6, I want you to see who's going to have the seal. vers 16 tot 18. Wie zal het zegel ontvangen? Now I'm trying to get you. You got 30 seconds. I have it already. Okay, all right, good, okay. All right, good. Ready? Look what the Bible says. Know ye not to whom you yield yourselves servants to obey? What are we talking about here? What are we talking about, everybody? Hier staat vers 16. Weet u niet dat aan wie u uzelf als slaaf ter beschikking stelt tot gehoorzaamheid? What are we talking about? Waar hebben we het over? Servants. Dienstknechten, Seal slaven the staat servants of our hier. God, remember? Know Want ye de not to whom you yield... dienstknechten werden verzegeld, niet waar? Know ye not to whom you yield yourselves servants to obey? His servants you are to whom you obey. Weet u niet dat aan wie u uzelf als slaaf ter beschikking stelt tot gehoorzaamheid, u slaaf bent van wie u gehoorzaamt? Whether sin unto death or obedience unto righteousness. Of van de zonde tot de dood, of van de gehoorzaamheid tot But gerechtigheid. God be thanked that ye were servants of sin. Maar God zij dank, u was wel slaaf van de zonde. Notice it said were, not are. Er staat was. That means you put away sin somewhere in your life. Dat betekent dat u de zonde ergens weggedaan heeft uit uw leven. But God be thanked ye were servants of sin, but have obeyed from the heart that former doctrine which was delivered unto you. Being then made free from sin, ye became servants of righteousness. Maar God zij dank, u was wel slaaf van de zonde, maar nu bent u van harte gehoorzaam geworden aan het voorbeeld van de leer waaraan u overgegeven bent. En vrijgemaakt van de zonde bent u dienstbaar gemaakt aan de gerechtigheid. Servants of what? Dienstknechten van You became wat? servants of what? Justicia. Gerechtigheid. Interesting. I'm thinking Spanish now. Gerechtigheid. But okay, now wait a minute. You became servants of righteousness. Dus u bent dienstknechten van gerechtigheid So geworden. big picture. Dus het grote Who's going to plaatje. be sealed? Wie gaat verzegeld worden? From your Bible. I didn't read Spirit of Uit Prophecy uw yet. Bijbel, hè? I read no Spirit of Prophecy. I'm just giving you a Bible right quick. Who gonna have the seal? Wie worden verzegeld? Servants of what? Dienstknechten Servants of van righteousness. gerechtigheid. Why is it so hard for everybody to get out their mouth? Is dat zo moeilijk? Well, you've been told you're going to be saved in sin. Heeft u gehoord dat u gered gaat worden in de zonde? That's a lie. Dat is een leugen. Plan of salvation never promised to save anybody in sin. Want het plan van redding heeft nooit gezegd dat die mensen gaat redden in hun zonde. Matthew 1:21 said, and she shall bring forth a son, Matthäus 1 vers 21 zegt, en zij zal een zoon baren. and shall call his name Jesus. En zal hem de naam Jezus geven. And he shall save. En hij zal zijn volk redden. He shall what, everybody? Wat zal hij doen? Save. Hij zal zijn volk What does redden. save mean? Wat is redden? It means to deliver. Dat betekent, ja, It uitredden. means to make free. Vrijmaken. It means to help you put away. Om u te helpen om weg te doen. It means to help you
abandon sin. Om zonde weg te doen. He shall save his people Hij from zal their zijn sins. volk redden van hun zonde. And if he saved you from sin, En als hij u gered heeft van zonde, that made you free from sin, dan bent u vrijgemaakt van then de what type zonde. of servant are you supposed to be? En wat van dienstknecht wordt u dan? A servant to sin? Een dienstknecht van de zonde? No, a servant Nee. to righteousness. Een dienstknecht van de And what is the gerechtigheid. end fruit of your righteousness? En wat is dan het einddoel daarvan? Romans 6:22. Romeinen 6 vers Being made 22. free from sin, Vrijgemaakt van de zonde. you became servants of righteousness. Right? Is that what it says there? Verse 18 was Verse that. 18. Romans. No. 6 verse 22. 18. Verse 22 is, but yes, now made free. from Now sin. being made free from sin, ye became servants of what? Vers 22 zegt, maar nu van de zonde vrijgemaakt en aan God dienstbaar gemaakt. Servants of what? De dienst van wie? What's it say? You got your Bible? Wat, heeft u What's your Bijbel Bible bij say? u? Wat staat er? Servants of God, and you have your fruit under what? Hebt u als Holiness. vrucht? Wat? Wait a minute. What didn't we talk about that in Heiliging. Sabbath school today? When he talking about holiness in Sabbath school? Heiliging, niet? Who gonna be considered holy? Dus wie gaan er heilig zijn? Who's gonna be considered holy? Wie gaat heilig zijn? According to your Bible. I'm not talking what some preacher said. Volgens de Bijbel, ik ga niet met wat... I'm not talking about what a theologian said. En ook niet wat de What theologen did your zeggen. Bible say? Wat zei uw Bijbel? You became servants of God, Dus and you have your fruit unto holiness and in everlasting life. u hebt uw vrucht die tot heiliging leidt met als einde eeuwig leven. Now go back to Revelation chapter 7 We gaan terug naar and Openbaring read verse 7. 3 again and add this with it now. En nou moeten we dit toevoegen. What did it say? Wat stond er? Hurt not the earth, Breng de aarde geen neither schade the sea toe. nor the trees, Niet de zee, niet de bomen. till we have sealed Totdat the servants of our God. de dienstknechten van God verzegeld zijn. The who? Wie? The servants of our God. De dienstknechten van onze God. Well, who are the servants of God? En wie zijn die dienstknechten dan? What did Romans 6 just tell you? Wat heeft Romeinen 6 u net Being verteld? free from sin, Als u vrijgemaakt bent ye van de became zonde. servants of God, En u bent de dienstknecht and van your God fruit, geworden. your fruit unto what? Holiness. En uw vrucht tot heiliging. But being made free from sin, Maar vrijgemaakt van ye de became zonde. servants of righteousness. Bent u dienstknechten van And so what you gerechtigheid got going geworden. on, you have justification and sanctification together. Dan heb je heiliging en rechtvaardiging in één. Righteousness is justification. Want gerechtigheid is... wait, say again? Righteousness is justification. Dus gerechtigheid is rechtvaardiging. And get this, holiness And- is sanctification through the Spirit and belief in obedience to the truth. En heiliging krijg je als je gehoorzaam bent aan de waarheid. Door het uit te leven, door gehoorzaamheid. So who is the angel sealing? Dus wie wordt er hier verzegeld? Those who have received what? Diegenen die wat ontvangen? Justification and Rechtvaardiging sanctification. en heiliging. Now wait a minute. Where is the angel coming from? Waar komt die engel vandaan? Where's he coming from? He's coming from the east. Hij komt van het oosten. If you read Numbers 2, chapter 2, verse 3, Which one? if you read Numbers 2, verse 3, Numeri 2 vers 3, als u dat leest, you read where the children of Israel, where they set up their camps dan and zie set their je, standards, dan zie je dat het volk Israël zijn standaarden neerzet. and that Judah, pay And that- attention, Judah and had that- set their standard towards the rising sun. En dat Juda zijn banier zette in het oosten, waar de zon opkomt. Do you remember anything about Judah? Weet u Do you iets remember over Juda? anything about Judah? Anything? Herinnert u iets over Juda? Do you remember when a book had to be opened in heaven? Do you remember when a book had to be opened in heaven? Weet u nog dat een boek geopend moest worden And in when de the book was hemel? open, En toen het boek open was, remember, God the Father had a book with 7 seals. God de Vader had een boek met 7 zegels. And he said, and the angel cried with a loud voice, who is worthy?
En de engel zei, wie is Who is waardig? worthy to open the book Wie is waardig om het boek te openen? and loose the seals thereof? En de zegels daarvan te openen. And no man in heaven, Niemand in de no in hemel. earth, Of op de aarde. nor under the earth Of onder de was aarde. able to open the book Kon het boek openen. and to look thereon. And to look thereon. En om daar dat in te zien. And John said, En Johannes zei. and I wept much, En ik huilde zeer. because no man was found worthy Want niemand was waardig. to open the book Om dit boek te openen. and to loose the seals thereof. En de zegels te openen. Then one of the elders came unto me and said, weep not. En een van de ouderlingen kwam bij mij en zei, huil niet. Behold, the lion of the tribe of Judah. Zie de leeuw van de stam Juda. What did he call him? Behold, the lion of the tribe of Judah Zie de has leeuw prevailed van Juda heeft overwonnen. to open the book Om het boek te openen. and loose the seals thereof. En de zegels te Now, openen. now, why are we bringing that up? You said, what that got to do with the 144,000? Wat heeft dit met de 144.000 Let me go a little te maken? closer with you. Laten we dichterbij gaan. What did Jacob say? Wat zei Jacob? There was something that would never depart from Judah. You remember what it Wat was? nooit zou wijken van Juda. You remember what it was? Scepter. He said, the scepter De scepter shall not depart from Judah, zal Judah, niet wijken van Juda. neither a lawgiver from between his feet. Nog een heerserstaf van tussen zijn voeten. What was Judah? Wat was Juda? What was that major characteristic? Wat was het grootste kenmerk? They were the lawgiver. Zij gaven de wet. So wait a minute. Who's the lawgiver in the last days? Wie is de wetgever in deze laatste dagen? What church? Welke gemeente? What church is advocating the law today? Welke gemeente houdt de wet? Among the ecumenical alliances and everything else going on, what church is advocating the law of God? Terwijl allerlei Today. ecumenische dingen gaande zijn. Wie The houdt de Seventh-day wet? Adventist people are Judah. Het volk van God, de Zevendagse Adventisten, houden de wet hoog en daarom representeren zij Juda. And they're supposed to be uplifting the Sabbath right now and calling men out of Babylon. En daarom hebben zij de Sabbat en roepen mensen uit Babylon. Not joining with Babylon. En ze gaan niet samen met Not talking about Babylon. what I like about the Babylon. You know, I just really love. Excuse me. Niet van ik hou daar zo van. Laten we samen gezellig. What are you? Wacht even. You're the remnant of U the bent seed of the woman. het overblijfsel van het zaad van de vrouw. You keep the commandments of God. U houdt de geboden van You have God. the testimony of Jesus Christ. U heeft het getuigenis van Jezus We're not Christus. sitting here playing games with the evangelical world who are downtrodden God's law. Dan kunnen we geen spelletjes spelen met diegenen die Gods wet onder de voeten vertreden. Have you lost your minds? Bent Are u you uw mad? verstand kwijt? The Bible says, told you who's going to heaven. You know, everybody's supposed to go into heaven, right? Big picture. Let's look at big picture. De Bijbel zegt net You going to wie heaven? er behouden You wanna go gaan to heaven, worden. Right? You want to go to heaven, right? Iedereen wil toch naar de hemel gaan, You plan on toch? going to heaven, right? Ja? Niet Why waar? y'all go like this? Like it's a strain. You ought to be, yeah. You ought to be, amen, hallelujah. Yes, I'm going to heaven. I'm going. If you're not Beetje planning on meer going, enthousiasme. if you're not planning on going, I can understand y'all being a little tiptoeing. But if you're going, yeah, I'm going. Als u klaar bent, staat de popel op Yes, de gaan. Kom op. I didn't give out the world to live down here forever. Want ik wil niet hier voor eeuwig leven. Because everybody who lives down here forever Want iedereen die hier voor eeuwig leeft, hier will be beneden, destroyed forever. zal voor eeuwig vernietigd So this is worden. not why I am planning on getting out of here and going up there and then coming back down with them. Dus ik plan om te vertrekken en niet meer terug te komen. Op deze Amen? manier. Amen? Ja. I'm just trying to be real with you. Listen, folks. Listen, Luister. you've been in this message too long to lose your soul now. U bent te lang in deze boodschap geweest om uw ziel This te is not a verliezen. game. Dit is geen spelletje. The devil and his angels are playing for keeps right now. Want de duivel en zijn engelen die spelen spelletjes. They are no respecter of persons. En zij respecteren geen personen. They are like bloodhounds.
Want ze zijn als bloedhonden. They are seeking to destroy you before you ever make a decision to follow Jesus and be a real, true Seventh-day Adventist Christian. En ze willen je weerhouden om een echte, ware Adventist te zijn. You're the object of attack. You're? You're the object of the attack. Ja, en jij bent het punt van aanval, ja? Because Het you doelwit. because you know too much. Want je weet te veel. Or you have access to that which would convert the world if they had it. Want jij hebt de attributen om de wereld te bekeren. So he does everything he can. Dus hij doet alles wat hij To kan. give you music. Om je muziek te He give you the geven. rap stuff. Allemaal raps. He give you your Jay-Z and all the stuff you want. En alles wat je maar wil. Give you all your social media. Now you got AI talking to you Nou like heb he's je ook God. nog AI erbij met je en je social media. You know, AI is talking now and everybody thinking AI is God now. Y'all know that, Iedereen right? denkt dat nu AI is als God. AI, where do you live? Waar woon je? I live within you. Ik woon That's in AI jou. today. Dat is AI vandaag. You know, AI, I think I ought to get married to you. Ik denk dat ik met jou wil trouwen. Oh, Charles, what a charming thought. Charles, oh, zo This is charmant AI. is die. You think I'm joking. I am not joking. Ik maak geen grapjes. People have gotten to the point where they believe that AI is now a human companion and they can even become intimate with it. Mensen geloven nu dat het net is als een andere mens waar je intiem mee kan worden. This shows you the social engineering experimentation that's taking place with your cell phones and your human mind. Ja, dit is een communicatie tussen je telefoon en de menselijke geest. Kijk uit. You are being immersed into transhumanism. Ja, dat is een soort transmenselijkheid. People don't, you're thinking about something like you see on Cyborg or Arnold Schwarzenegger, Terminator. No. You're being terminated as you keep interacting with something that's not real. Ja, je gaat verder in een onrealistische wereld. Notice what I said, you're being terminated. En jij gaat eraan in het proces. You're becoming a number. Je wordt een nummer A in het statistic. proces. Not a human being. This is not a human being. Geen mens, This is what the devil is doing. want dit is wat de duivel doet. At the time when the sealing In de tijd waar de verzegeling gaande is. is about to be over. Let me go one more step with you. Let's Nog go één closer. stap. So the angel said, "Hurt not the earth needs to be sealed the servants of our God," and they're where? De engel zei Where are van they gonna be het sealed? brengt geen schade toe voordat we de dienstknecht hebben Where are they going to be sealed verzegeld. at now? Aan hun voorhoofden. In their forehead. Dus we worden verzegeld Why aan the ons forehead? voorhoofd. Waarom het What is it voorhoofd? about the forehead that's so important? Wat is er zo belangrijk aan je voorhoofd? Now, if you took anatomy and physiology, you already know that the frontal lobes carry the will. De frontale hersenkwap heeft de wil. Your will is the power of decision. Uw wil is de macht om te beslissen. When you prayed that prayer today in the Sabbath school, Als je het gebed bidt in de sabbatschool, you heard me say that no one can pray the Lord's Prayer niemand kan het Onze Vader bidden and truly have the experience of the prayer en werkelijk de ervaring hebben van dit gebed, unless they're born again. tenzij ze wederom geboren zijn. John 3:3 says, except the man be born of the water. No, John 3:2 says, except the man be born again, he cannot see the kingdom of God. Johannes 3 vers 3, tenzij iemand wederom geboren wordt, kan hij het koninkrijk Gods niet zien, zei Jezus. John 3:5, except the man be born of the water and spirit, he should not enter the kingdom of God. En in vers 5 staat, tenzij iemand geboren wordt uit water en geest, kan hij het koninkrijk niet binnengaan. And in Luke 17:20, it said, Jesus said, the kingdom of God cometh not with observation, for the kingdom of God is within you. Which one was that? Luke 17:20. 17. Yep, Luke 17:20. You see it there? Lucas 17:20. And when the Pharisees had demanded, when should the kingdom of God come, he said, the kingdom of God cometh not with outward observation, for the kingdom of God is within you. Ja, daar zegt, en toen hem door de Farizeeën gevraagd werd wanneer het koninkrijk van God zou komen, antwoordde hij hun en zei, het koninkrijk van God komt niet op waarneembare wijze. All right, what time is it? You have 10 minutes. I got 10 minutes. I want to be sure. All right, just watching. All right? Now let me move on. Let me get you the point. Oké.
Now, the question that we need to settle right now is this. De vraag die we moeten settelen is, Can Jesus seal you? kan Jezus u verzegelen? Can the angel that you do not see right now, Kan die engel die u nu niet ziet, but we wrestle not against flesh and blood, but against we got invisible forces here, word. want we hebben onzichtbare machten, zoals in Efeze staat. We hebben niet de Can the strijd sealing tegen angel vlees en bloed. put a seal on you today? Kan de verzegelende engel zijn zegel op u plaatsen vandaag? Can God put his seal in your forehead Kan today? God zijn zegel in uw voorhoofd plaatsen vandaag? Could he seal you right now? Kan hij u nu verzegelen? Are you safe to save? Bent u de zonde afgestorven? That's a question that everybody got to answer. Dat is een vraag die iedereen moet beantwoorden. And why is that important? Waarom is dat belangrijk? Because we must have the seal before we enter the time of trouble, Want wij moeten het zegel hebben voordat we de tijd van benauwdheid binnengaan. not after. Niet daarna, We must have it before. maar daarvoor. And what marks the time of trouble? En wat markeert of wat kenmerkt de tijd van problemen? Sunday. Zondag. Sunday. Go me to Matthew 13. Matthäus 13. Matthew 13, right quick. Just give you, I gotta go through it. I gotta get you through. Matthew 13, the Bible says, and when the sun was up. Matthew 13, 5, I think it is. 13, 6. Verse 6, yes. Mm-hmm. And when the Matthäus sun was 13, up, vers 6. and when the sun was up, they were scorched by the heat and withered. En toen de zon opgegaan was, verschroeide het en doordat het geen wortel had, verdorde het. Now Jesus is talking about a seed here. Jezus spreekt hier in deze context over The het sower went zaad. to sow a seed. Want de zaaier zaaide. Now, what's the purpose of a seed? Now, this goes back to Revelation chapter 7, believe it or not. Dit is And chapter allemaal 14. verbonden met Openbaring 7 en 14. I'm going to show you. What's the purpose of a seed? Wat moet er met het zaad gebeuren? When Genesis chapter 1, In Genesis verse 1, 9, vers 9. and God said, let the earth bring forth grass, and the herb bearing seed, and the fruit tree yielding fruit after its kind, whose seed was in itself upon the earth. And the earth brought forth grass, and the herb bearing seed, and the fruit tree yielding fruit after its kind, whose seed was in itself upon. This is 9:1-9. Vers 11 hier. Verse 11. Dus Genesis 1 vers 11. En God zei, laat de aarde groen doen opkomen, zaaddragend gewas, vruchtbomen die naar hun soort vruchten dragen, waarin hun zaad is op de aarde. En het was zo. What's the purpose of the seed? Dus wat is het doel What did the van Bible het say? zaad? Wat zei The de seed must do Bijbel? what? Produce. Het is om vrucht te After dragen his kind. naar zijn soort. So if I plant an apple tree, what am I looking for? An apple seed? I'm going to plant an apple what? I'm Dus looking een for apple what? appelzaad Tree. veroorzaakt een appelboom en appels. If I plant mangoes, Als ik mango's mango plant, seed, I'm looking for a mango tree. dan kijk ik ook Some of naar you een from mangoboom. some of you from the Caribbean and everything else, you know exactly what I'm talking about. If I plant bananas, Als ik bananen zet, plantains, plantain. I'm looking for that plantain tree or that banana tree, right? Correct? Ja, dan verwacht ik dat See? ook. Correct? All right. So wait a minute. So the seed produces after its kind. Dus het zaad brengt vrucht voort naar zijn soort. Now in this parable, Jesus is talking about the word of God. In deze gelijkenis spreekt Jezus over het woord van God. Who was the word of God? Wie was het woord van God? Remember John 1:1? Johannes 1, In the vers beginning 1. was the word In with het God, begin and the was word het was woord. God. En het woord was bij God en het woord The was same God. was in the beginning with God. Hetzelfde was in het begin bij God. All things were made by him. Alle dingen zijn door hem geworden. Without him was not anything made that was made. En zonder hem is niets geworden dat geworden And the is. word was made flesh and dwelt among us. En vers 14 en het woord... And we beheld his glory. En het woord is vlees geworden We en beheld heeft his what? onder ons gewoond. His glory. En we hebben zijn heerlijkheid aanschouwd. And remember what is his glory? Wat is die heerlijkheid? His character. Zijn karakter. His name. Zijn naam. Name and character are synonymous. Naam en karakter zijn synoniemen in de When Bijbel. Moses said, I beseech thee, in Exodus 33, Net zoals in Exodus 33 staat, waar Mozes zei... show me thy glory, verse 18 and 19. Laat mij toch uw heerlijkheid zien. God answered Moses back,
En God antwoordde Mozes en and zei, said, I will make all my goodness to pass before thee, ik zal al mijn goedheid aan u and voorbij I will laten proclaim gaan. the name of the Lord before thee, En ik zal de naam des Heren voor u and I'll be uitroepen. gracious, I'll be gracious, I'll show mercy upon, I'll show mercy. En ik zal genadig zijn aan wie ik genadig ben. The name dealt with character. De naam had alles te maken met de karaktereigenschappen Then in van God. Exodus 34, 5 through 7, En in Exodus 34 vers 5 tot 7. and the Lord descended in a cloud and stood with him there, God die was in de wolken en stond daar. and proclaimed the name of the Lord. En hij riep de naam des Heren voor hem uit. What's his name? En wat was zijn naam? Jehovah Jireh? Jehovah Jireh. Is that his name? Is dat zijn naam? What's his name? Wat is zijn naam? Jehovah. Jehovah? Is that his name? Is dat zijn naam? What's his name? Wat is zijn naam? El Shaddai. El Shaddai? Is that his name? Is dat zijn naam? What's his name? Wat is zijn naam? His name is love, merciful, Zijn naam gracious, is barmhartig, long-suffering, genadig, abundant in goodness and truth. geduldig en rijk aan goede tierenheid en trouw. Because name is not just a title. Want een naam is niet zomaar een titel. It's not just a memorial of what God did in a certain place. Niet zomaar een gedenksteen aan wat God in een bepaalde plek heeft gedaan. Name is dealing with his character. Mijn naam heeft alles te doen met zijn Who karakter. is this God Wie is deze God? that created the heavens and the earth? Die de hemel en de aarde heeft geschapen. Yes, you call him El Shaddai. Yes, you call him. I said, who is this God Ja. Wie is deze God? Je noemt hem El Shaddai. that made heaven and earth? Die hemel en aarde heeft gemaakt. His name Zijn naam is merciful, is genadig, gracious, geduldig, long-suffering, barmhartig, abundant in goodness and truth. geduldig, rijk aan goede He keeps tierenheid mercy en for trouw. thousands, En hij houdt zijn genade aan duizenden. forgives iniquity and transgression and sin, Die ongerechtigheid, overtreding en zonde and by no vergeeft. means clears the guilty. Maar die de schuldige zeker niet voor onschuldig houdt. That's his name. Dat is zijn naam. Do you have his name? Heeft u zijn naam? Do you have your father's name? Heeft u de naam des vaders? Do you have love? Heeft u liefde? Are you merciful? Bent u genadig? Are you have joy? Heeft u vreugde? Do you have peace? Heeft u vrede? Do you have the fruit of the Spirit? Heeft u de vruchten van de Because your geest? fruit of the Spirit is the Father's name. Want de vruchten van de geest is de naam van de Vader. Is it in your forehead? In uw voorhoofd. Do these character traits dictate how you talk to people? Zijn karaktereigenschappen bepalen die hoe u spreekt met anderen. How you talk with your wife, how you talk to your Hoe husband, u spreekt met uw how man you of uw talk to vrouw. your children. Hoe u spreekt met uw kinderen. Do you have love, joy, Heeft peace, u- long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance? Heeft u al deze vruchten van de geest. Hè? Vreugde en liefde en matigheid en al die dingen. Because that's the name. Want dat is de naam. That's the character Dat is het karakter. that you're supposed to bear as fruit. Die u zou moeten dragen als vrucht. That's what Jesus is waiting for. Daar wacht Jezus op. He wants to thrust in his sickle, Hij wil zijn sikkel but he erin got to go slaan. like this. Maar dan neemt hij zijn sikkel en dan moet hij stoppen. Why? Waarom? Because he doesn't see the fruit Omdat hij de vruchten mist of the Spirit van de geest. in the lives of the people, In de levens van de mensen. so that they could be justified Dat ze gerechtvaardigd kunnen and worden. sanctified En geheiligd by the Spirit, door de geest. to have the seal. Die het the zegel living God. hebben van de levende God. So let me just say this to you. Laat me alleen dit zeggen. I got 1 second. Ik heb 1 seconde nog. At this time Deze tijd, in Revelation, when it says this, and when the sun was up. als het staat, de zon ging op. What is the sun talking about? Waar gaat het Go over? to Ezekiel 8:16. Ezekiel 8:16. In Ezekiel 8, vers 16. Right? Remember?
And he brought me into the Lord's house. Hij bracht mij in het huis des Heren. And he brought, and you remember that? Ezekiel chapter 8, verse 16? Ezekiel 8, vers 16. And he brought me into the inner court of the Lord's house. Between the porch and the altar were about 25 men, with their backs towards the temple of the Lord, and their faces towards the east. And they worshiped the sun towards the east. Vers 16 zegt, daarop bracht hij mij naar de binnenste voorhof van het huis van de Heere. En zie, bij de deur van de tempel van de Heere, tussen de voorhal en het altaar, bevonden zich ongeveer 25 mannen met hun rug naar de tempel van de Heer en hun gezichten naar het oosten. Die bogen zich neer naar het oosten voor de zon. What was in the east? Wat The was sun. in het oosten? Dat was de zon. What did Matthew 13 say? En wat zei Matthäus 13? When the sun comes up. Als de zon opkomt. This is not talking about agriculture. Dit is niet over landbouw. This parable is talking about Sunday observance. Het gaat over zondagsheiliging. Sunday observance is about to rise. Het is op het punt om op te komen. And when Sunday arises, En wanneer de zon opkomt, it's coming with heat. dan komt dat met hitte. And every man's work is about to be tried. En ieder mens werk zal worden beproefd. When the sun rose up, Als de zon, toen it de zon brought heat. opkomt, nam And, het hitte. and the Bible said they withered. En er staat, ze verdorden. What withered? Wat verdorde er? The seed. Het zaad. Well, what seed was that withered? Welk zaad? Those who's supposed to be rooted and grounded Diegenen die geworteld zouden moeten zijn with the word of God, in het woord van God. who represented the remnant church, Die het overblijfsel voorstelden. who had the commandments of God Die de geboden van God and the hadden. testimony of Jesus Christ. En het getuigenis van Jezus. But the Bible said when the sun came up, Maar de Bijbel zegt de zon kwam op. many of them were withered. En vele verdorden. Well, how do you wither in closing? Hoe verdor je? How do you wither? Hoe verdor je? John 15, Johannes 15. I am the vine, Ik verse ben de 5, wijnstok. ye are the branches. Gij zijt de ranken. He that abideth in me and I in him, the same bringeth forth much fruit. Hij die in mij blijft en ik in hem, die zal veel vrucht For dragen. without me ye can do nothing. Want zonder mij kunt gij niets Verse 6, doen. if Vers a man 6. abide not in me, Als iemand niet in mij if a man blijft. abide not in me, Als iemand niet in mij blijft. if a man abide not in me, Als iemand niet in mij he blijft. is cast forth as a branch Is hij als een rank. and is withered. Die afgesneden is en hij zal verdorren. And when will it be seen if you are abiding in Jesus or not? En hoe ga je dat zien? Of je in Jezus blijft of niet? When the sun comes up. Als de zon opkomt, zal And how dat close are zichtbaar we? worden. How close are we to the sun coming up? En hoe dicht staan we daarvoor? Look at Mark 4:2. Mark, Marcus 4 vers 2. come on, right here, come on. Let you go. I see everybody worried. Let's go. Mark, it talks about very early morning, sun rose up. Vers 6. Yeah. Mark 16:2. No, Mark 16:2. Listen to this. Look at Mark 16:2. This is dealing with Jesus' resurrection. But we also dealing with a parable connecting with the sun. Look at this. Marcus 16 vers 2. And very early in the morning, En heel vroeg, the first day of the week, op de eerste dag van de week, they came to the sepulchre kwamen zij bij het graf at the rising sun. toen de zon opging. What happened on the first day of the week? What came on the first day of the week? Wat gebeurde er op de eerste dag der week? What the Bible say? Wat zei de Bijbel? Jesus rose Jezus stond op, early that morning. vroeg in die ochtend, He rose before the sun did. voor de zondag. Because when they crucified men, they were crucifying them to Mithra, the sun god. Want ze kruisigden de mensen onder de god Mithra. The ancient Roman worship was sun worship. Want de Romeinse aanbidding was zonaanbidding. And when Jesus rose before the sun did, En toen Jezus opkwam voor de zon, it showed that the Son of God de Zoon van God, had defeated the sun god.
had de zonnegod verslagen. And that's why it was so important. En daarom was het zo A lot of people don't belangrijk. realize that. Mensen realiseren zich dat niet. And what you're looking at En wat je ziet, is the Bible said the first day of the week de eerste dag der week was the rising of the sun. was waar de zon opkwam. In the parable, In de it gelijkenis, said that when the sun rises, toen de zon opkwam, let's break it down. When the first day of the week toen de eerste dag der week rises as a day of worship, opkwam als de dag van aanbidding, the remnant seed of God's people, His church, Seventh-day Adventists, het overblijfsel, de zevende-dags Adventisten, are going to be tested zullen getest with worden fiery trials. met vurige And beproevingen. many of God's people are about to be withered En velen zullen verdorren, because they do not abide in Jesus, omdat ze niet geworteld zijn in nor Christus. bear the fruit. En ook de of the vruchten van de geest niet dragen. They will have grieved the Holy Spirit Ze hebben de Heilige Geest because the bedroefd, parable says want de gelijkenis zegt, they were without moisture. wie ben dat? They were without moisture. Ja, ze waren zonder vocht. So closing, In een afsluiting, 104,000 die 144.000 have the seal of God in Revelation chapter 7. hebben, die het zegel van de levende God hebben in They have Openbaring developed the 7. character of Christ fully. Ze hebben het karakter van Christus volledig They have ontwikkeld. plenty of moisture. Ze hebben vocht, They have the early ze hebben de vroege and latter rain. en late regen. And they represent the character of God. En ze vertegenwoordigen het karakter van God. And it's through them and others En door hun en anderen that the earth is lightened with His glory. zal de aarde verlicht worden met zijn I just don't have heerlijkheid. time to go into all the detail, Ja, but this is the main issue. we kunnen niet in alle details The gaan angel vanwege that's de sealing tijd. from the east Maar dit is waar het over gaat, het grote plaatje. De engel van het is oosten Jesus Himself. is Jezus zelf. He's called Wonderful, Hij wordt wonderbaarlijk Counselor, genoemd. Raadsman, Mighty God, machtige God, the Everlasting Father, eeuwige Vader, the Prince of Peace. vredevorst. It is Jesus Hij is Jezus. who is the angel from the east Hij is de engel van het oosten. with the message for the final sealing of the remnant of His Met people. de boodschap van de uiteindelijke verzegeling So my van appeal to Gods you this volk. morning is again this. Mijn oproep aan u is vanmorgen. Can God seal you? Kan God u verzegelen? Can He put His seal in your forehead? Kan Hij zijn zegel op uw voorhoofd plaatsen? Only you know that. Alleen u weet dat. And if it's your desire to have that seal of God, Als het uw wens is om dit zegel te hebben, will you raise your hand if you want the seal of the living God? wilt u dan uw hand opheffen? Heaven sees your hand. Als u Heaven het sees the zegel hearts van too. God wilt hebben, Let's pray. laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, please have mercy. wilt u genade geven? We're not ready. We zijn niet voorbereid. The sun is coming up. De zon komt op. Church and state have come together Kerk en in staat America. zijn samengekomen In America. in Amerika. And now, Lord, En nu, Sunday is on the horizon. en zondagsviering staat op de horizon. Soon we'll be tested. We zullen spoedig de test moeten doorstaan. Please let us not wither. Laat ons alstublieft niet verdorren. Please help us be found abiding in Jesus. Help ons dat we in Jezus mogen blijven. Have mercy, Lord, for us if we've not done what we should. Heb genade met ons, omdat we niet dat hebben gedaan wat we moesten doen. Have mercy for our backsliding. Voor onze nalatigheden. Have mercy from us turning away from this message. Dat we onze afvalligheid ten opzichte van deze boodschap. Have mercy if we have held on and loved this present world more than we loved you. Heer, het spijt ons als we deze wereld meer lief hebben gehad. dan Lord, u. help us be sober. Help ons om nuchter te zijn. Help us come and realize our accountability before thee. En te beseffen dat we rekenschap hebben af te leggen voor u.
Help us not fear men anymore, but truly fear God. Help ons niet de mensen te vrezen, maar werkelijk u te vrezen. Help us not give glory to men, but let's give glory to God. Dat we niet eer en heerlijkheid geven aan mensen, maar aan u. Lord, let our glory be humbled in the dust, Dat onze heerlijkheid in het stof mag gaan. that Christ may be seen in our words, our thoughts, our actions, Dat Christus mag worden gezien in onze daden, in onze gedachten, in ons handelen. that we might have the fruit of the Spirit, Dat we de vruchten van de geest mogen that hebben. we might know of a certainty what we believe and why we believe it, Dat we zeker mogen weten wat we geloven en waarom we het geloven. that we can have the intellectual and spiritual settling into the truth, that we cannot be moved. Heer, dat we zo die geestelijke vorming mogen hebben, dat we gezetteld mogen zijn, geworteld in uw waarheid. Please, Father, Alsjeblieft, Vader. don't let the sealing angel pass us by. Laat de verzegelende engel ons toch niet voorbij gaan. You said about the third angel, fearful of his work, U heeft gezegd van de derde engel, terrible is his mission. vreselijk is zijn werk. He is the angel that separates the wheat from the tares. Hij is de engel die de tarwe van het onkruid scheidt. And this is a terrifying ordeal, En Heer, dat is een vreselijk oordeel. but it must be. Maar het moet geschieden. Please, Lord, Alsjeblieft, Heer. help us all obtain to the seal of God. Help ons dat zegel van u te Be bereiken. with those who are visiting. En diegenen die ook hier bezoeken. Let your truth be stamped in their minds, Laat uw waarheid toch in hun gedachten zijn. that they will not forget, Dat ze niet mogen that they will vergeten. seek your face, Dat zij u zoeken. to learn how to escape the mark of the beast, Om te leren hoe ze het merkteken van het beest En moeten ontvlieden. and receive the seal of God. En hoe ze het zegel van u kunnen krijgen. And we address our prayer to the most holy place Wij adresseren ons gebed naar het allerheiligste in het of the heavenly heiligdom. sanctuary. Van het hemels heiligdom. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. Thank you, Pastor, for the word direct from heaven, I will say. So, can you traduce for me too? I know you're tired. Yes. I hope this is not the first and the last time. Ik hoop dat dit niet de eerste en laatste keer was. Sowieso dit Sabbat, aankomende Sabbat. Komende Sabbat. Ja. In Kervel, you shall preach too. In Kervel zal hij ook spreken. And I'm praying so you can be in September here with me. Ik hoop dat u in september weer terug kan komen. Ja. Zoals jullie hebben, sorry, meneer Bosse. Ja, I'm sorry. I have to say this in papiamento. Just this once. Yeah, this. Sábado agora nós não tem aqui nada. Nós não estamos na Kervel, pero sábado 2 de agosto sim nós está aqui nada. E sábado aqui, a mensagem que agora apresentar hoje, lo tem sua continuação sábado 2 de agosto. Pero ele wordt apresentado door de pastor David Kachur en Ivan Plommer. Dus voor de mensen die Nederlands, ga ik het nu zeggen. Aanstaande Sabbat zijn we hier niet aanwezig. We zijn bij Kervel. De Sabbat daarna, 2 augustus, zijn we wel hier. En we gaan verder met deze message die vandaag gepresenteerd is aan ons toe. Maar dit keer uit de mond van David Kachur en Ivan Plommer. Die 2 pastors. Ja, dus iedereen is uitgenodigd hiervoor. En zal zeker welkom zijn voor 2 augustus. Hier zullen we ook die dag zo'n lange Sabbat hebben als vandaag. Vanmiddag om 3 uur beginnen wij met het Juventud Adventista. De youth-programma. Pastor die zal daar ook de woord hebben voor ongeveer 30 minuten. Ongeveer, ja. En ja, ik wil iedereen uitnodigen. We hebben lekker eten voor jullie allemaal gemaakt. Je kan gezellig met ons aan tafel. En om 3 uur beginnen we weer. Ja? Ik dank iedereen voor het komen.
En tot over 2 weken. Als je wenst naar het aanstaande Sabbat naar het Kervel te gaan, ik hoor straks van je. Ja? Je kan persoonlijk naar me toe. Ahora que nos está lanta para nos canta nos cantica final, me queria invitar e praise team. Llama um rato. Ja, oké. Yes, lá nos lanta para, hasta nos por canta. Coração sincero na Cristo, alabando e glorificando Jesus. Anto, assim nos por terminar. Nos vamos cantar. Nos nossa e ora. 633, não? 604. Nos nossa e ora. 604, me que sa. Ja. 604. Ja. 604. We don't know the hour. $604. We don't know the time. Let's sing. Praise Team Tay. Señor, su palabra.
hetabin, seakla i vigila hetabinin. Aleluia, aleluia, hetabin denubia, com glória exultada. Ora sim, nos hetabini, hetabin, seakla i vigila hetabin. Aleluia, aleluia, hetabin denubia, com glória exultada. Ora sim, nos We thank the singers. Also, we thank Pastor Barry for being here today. We pray that we understood the core of things in the preaching today. We bidden dat we de kern hebben begrepen van de boodschap vandaag. And that we are not contented with smooth messages that we hear elsewhere. En dat we niet tevreden mogen zijn met lichte boodschappen. This is present truth. Want dit is tegenwoordige waarheid. Something under than that is not present truth. It's small messages that ancient Israel asked Isaiah to preach to them. Ja, en anders is het net als de lichte boodschappen die de mensen wilden hebben in de tijd van Jesaja. And at this time we are thankful with the Lord for His Holy Spirit today with us. We danken de Heer voor zijn Heilige Geest en zijn tegenwoordigheid hier. And we will conclude with a word of prayer. We zullen nu afsluiten met een woord van gebed. Let's pray. Father in heaven, Vader in de hemel, Lord, we thank you for your Holy Spirit being with us today. Heer, wij danken u voor uw Heilige Geest en uw aanwezigheid hier. We thank you for the testimony of the scriptures. Wij danken u voor het getuigenis van de schrift. Oh Lord, we ask you that you grant us the desire in our hearts to be sealed. Heer, dat we het verlangen in ons hart mogen hebben om verzegeld te worden. To reveal the light of your character. Om het licht van uw karakter tentoon te spreiden. And to understand that we must have urgent preparation. En te begrijpen dat we urgent deze voorbereiding nodig hebben. Oh Lord, help us to spend more time with thee in thy word and in prayer. Heer, help ons dat we meer tijd mogen nemen met u in de studie van het woord en in gebed. And that you help us be sanctified by the word of thy truth. En dat we geheiligd mogen worden door het woord van uw waarheid. Oh Father, we ask you that you bless everybody present this morning. We bidden dat u een ieder zegent die hier vanmorgen is. That you give them the urgency to prepare themselves. En dat u hen ook de urgentie wil geven om zich voor te bereiden. And not to get back, nor get happy with smooth messages that they may hear elsewhere. En dat ze niet tevreden mogen zijn met lichte boodschappen, Heer, die ze elders mogen horen. Give us and give them the fire to stand for truth and truth only. Geef ons en geef hun de kracht om te staan, ja, dat het vuur voor uw waarheid mag branden. In Jesus' name. We bidden dat in Jezus' naam. Amen. Amen.
English. Uta busca salvación y revelación del Señor su palabra que da profecía y hasta muestra juicio. Ahora sí nos Eta bien, sea clara y vigila. Eta bien, aleluya, aleluya. Eta bien de nubia, tu gloria disfrutata. Ahora sí nos no solo waktu resa ulang pinang sendi tra espera te ora Cristo bini canta y goza esperamos recompensa. Ahora sí nos Eta bien, sea clara y vigila. Eta bien, aleluya, aleluya. Eta bien